Goedenavond. Goedenavond thuis en welkom hier in de zaal. Welkom bij het slotdebat van de gemeente Pelen-Maas voor de gemeenteraadsverkiezingen. De stembussen zijn al 2 dagen open, maar nog 1 keer gaan de lijsttrekkers hier in Dock 6 in debat de stem van de kiezer te winnen. Dat doen ze straks aan de hand van 4 stellingen. En daarnaast krijgt elke kiezer of lijsttrekker de beurt om een pitch te verzorgen. Want hoe ziet Peel en Maas er over 4 jaar uit? Dat is de opdracht. Dat zien we vanavond in dit slotdebat. Pascal, hebben de lijsttrekkers er een beetje zin in vanavond? Zijn ze al gespannen? Dat moeten we afwachten. Ze zijn licht gespannen volgens mij. Ik zag net in de kleedruimte ook dat sommige mensen zich echt aan het voorbereiden waren op de pitch. Ja, ik moet wel zeggen, het is een vreemde tijd om een debat te houden, gezien wat er in het oosten van Europa gebeurt. En iedereen wil wat doen, hè? Want wij hebben ook 2 opvangplekken, geloof ik, in de gemeente Pelen-Maas nu. Maar ja, is het misschien een optie? We zijn nu in een theater, er speelt zich een drama af. Kunnen we hier niet Zelensky en Poetin uitnodigen om dichter tot elkaar te komen? Ziet u iemand hier die dat zou kunnen leiden, mevrouw Primowees? Zie ik hier iemand die dat debat zou kunnen leiden? Ja. Ik zou zeggen, u bent zelf kandidaat. Ja, daar was ik al bang voor het antwoord. Ja. Meneer Wanten, iets voor u? Kunt u goed bemiddelen, hè, toch? Nou ja, die poging zou ik best willen wagen, maar ik weet niet of ze in staat zijn om hier vanavond aan te schuiven. Ja. Meneer Helders heeft heel erg geoefend, hè? Iedereen kreeg een rol binnen het VVD. Zeker. Wie had mijn rol? Uw rol had Sanny, bij onze kieslijst, Sanny Vullers. Oké. Deed ze het goed? Uitstekend. Misschien deed ze het wel beter. Ja. Een debutant hier in Dock 6. Oma elkaar, ja, ooit verliefd geworden, hè? Op deze regio. Eigenlijk precies te zijn voor de liefde hier naartoe gekomen. Zeker. En u wilt het nog mooier maken hier, hè? Wat is nog niet mooi genoeg? Het kan altijd mooier. Het kan altijd mooier. Dan meneer Jansen, u bent een heel goed luisteraar. Ja. Als u heel goed kunt luisteren, dan is de hoogste vorm van luisteren dat u er daarna iets van opsteekt en dat u wat leert van een ander. Ja, dat heeft u denk ik mooi samengevat. Ja. Ik ga aan het einde van het debat vragen of u wat opgestoken heeft van uw collega's. Ik steek iedere keer als ik naar mijn collega's luister iets op. Kijk, dat klinkt veelbelovend voor dit debat. We gaan 1 minuut luisteren naar Annegien Primowees. Ik wil haar verzoeken om even naar het spreekgestoelte te gaan. Neem een slokje water. Dat mocht een hele wandeling. Niet struikelen over de karbas onderweg. En dan worden wij begeleid door Tommy Korsten, Rens Meesters en Jacques Geerlings met muziek. En dames en heren, wij gaan luisteren naar 1 minuut Annegien Primowees, hoe Pelen-Maas er over 4 jaar uit moet zien. We leven in onzekere tijden. Nauwelijks hebben we de corona-epidemie achter de rug, min of meer. Of we worden opgeschrikt door een vreselijke oorlog met nog ongekende gevolgen. Het betekent dat we het de komende jaren allemaal een beetje moeilijker gaan krijgen. Iedereen die hier straks gouden bergen gaat beloven, die jokt een beetje. We weten niet hoe Pelen-Maas er in 2026 bij ligt. Wat we wel weten is dat de gasprijzen, de benzineprijzen ongekend hoog zijn. En dat de dagelijkse boodschappen iedere dag een beetje duurder worden. En zoals altijd zijn dan de mensen met de kleinere beurs, de gewone mensen, zijn daar het eerste slachtoffer van. Wij, fractie PvdA GroenLinks, wij beloven u geen gouden bergen. Wij beloven u wel dat wij op alles zullen zetten om juist voor die gewone mensen een schild te zijn. Juist de gewone mensen laten wij niet in het donker en in de kou staan. En daarom neem de goede afslag. Stem voor een redelijk en eerlijk alternatief. Stem sociaal. Stem Partij van de Arbeid GroenLinks. En dat was de eerste lijsttrekker Annegien Primowees. Zometeen volgen de rest van de lijsttrekkers hier. We gaan naar het eerste onderwerp voor de eerste stelling van vanavond. Dat gaat over de woningmarkt. Hier aan tafel bij mij zit Yvonne Houtakkers. Welkom. U bent de initiatiefneemster van nog te verrijzen tiny houses in Panning, op de grens met Panningen en Echel. Hè? Ja. Tiny Cap Echel. We waren al eens eerder bij u op bezoek en toen vertelde u dit erover.
Het is een project waarin dat mensen de gelegenheid krijgen, zeg maar, om zelf hun eigen tiny house te ontwerpen en te bouwen. Zij worden dan ook gewoon eigenaar daarvan. En die tiny houses die hier gerealiseerd worden, dat is wel de bedoeling dat die bijvoorbeeld ook echt met duurzaam karakter hebben. Dus wij denken aan off-grid of semi-off-grid, installatie bijvoorbeeld erin. Je ziet ook op de tekeningen ontwerp helofieetfilters ingetekend. En je moet bijvoorbeeld ook denken aan het gebruiken van circulaire of tweedehands bouwmaterialen. Dus je kunt daar ook je creativiteit in kwijt. Ja, dat was eigenlijk bij u praktisch in de achtertuin, hè? Ja, want dat u woont daar. Dat klopt helemaal. Het wordt als een van de onderwerpen genoemd, hè, tiny houses, om misschien wel het woningprobleem op te lossen. Is dat bij u ook zo ontstaan, hè? Die krapte op de woningmarkt om die tiny houses op te zetten? Ja, nou, het heeft zeker een rol gespeeld. Maar de tiny houses, zeg maar, het project waar wij naar kijken, dat zijn ook mensen die op een andere manier, zeg maar, hun leven willen vormgeven. Duurzamer willen wonen, kleiner willen wonen. Meer verbinding tussen binnen en buiten. Je ziet wel dat die krapte op de woningmarkt ervoor zorgt dat het ook wel te realiseren is. Dus er zijn ook mensen die echt deze stap bewust willen maken. Ook vanwege de huurprijzen onder andere. Maar ook als je een woning te verkopen hebt, dan heb je ook wel wat overwaarde op dit moment. Dus daarin speelt de krapte van de markt op dit moment wel een rol. En ik denk dat het ook een alternatief kan zijn voor een kleine groep mensen. En sowieso is een tiny house kan een tijdelijke oplossing sowieso zijn voor meerdere doelgroepen. Je ziet het ook in Nederland ook wel terugkomen. Is er behoefte voor, hier in Pelemaas? Ja, in Pelemaas is zeker behoefte. Wij hebben meerdere informatiebijeenkomsten gehouden, waarin dat je toch ziet dat wij ongeveer 50 gegadigden enkel uit Pelemaas, dus wonend of werkend of geboren in Pelemaas, zeg maar, interesse hebben getoond daarin. Dus er is zeker wel behoefte in dit concept. Ja. U heeft ook met de fracties al contact gehad inmiddels. Hè? Ja. Want het is nog een idee. Hè? Er ligt nog geen vergunningsaanvraag of iets dergelijks. Precies. We hebben de fracties uitgenodigd voor een bezoek aan ons initiatief. En gelukkig zijn er een heel aantal fracties op bezoek geweest. Wat ons als initiatiefnemer gewoon heel erg goed doet. Om de betrokkenheid van de fracties ook te zien. En de interesse, zeg maar, in het initiatief wat je hebt. Waarbij ook kritische vragen worden gesteld. En dat wij als initiatiefnemer vinden dat heel prettig. Ja, waren ze enthousiast? Ja, gelukkig wel. Allemaal. Wie moet er nog komen? Bijna allemaal zijn ze geweest. Alleen Omar die zou misschien nog op bezoek komen. Nou, wellicht komende week in de gemeenteraad en dan maken ze snel een afspraak. Ik zie hem al. Ja, ik ben er wel overtuigd. We gaan naar het eerste debat kijken vanavond. Het gaat over de woningmarkt en dit is de stelling. Het is het thema tijdens deze verkiezingen. De woningmarkt. Hoe zorgen we ervoor dat iedereen een passende en betaalbare woning heeft? Op dit moment is de woningnood hoog. Het CDA wil het ingezette beleid voortzetten om meer woningen te realiseren. De VVD vindt dat het bouwtempo omhoog moet en dat de gemeente creatiever mee moet denken met vergunningsaanvragen. PvdA GroenLinks wil voorwaarden stellen aan het type woningen. Middenhuur, starters en seniorenwoningen moeten volgens de partij voorrang krijgen. D66 wil een taskforce in het leven roepen om het probleem op te lossen. Lokaal Pelemaas vindt dat we naast het realiseren van woningen ook oog moeten hebben voor de natuur en de ruimte. De slogan van de gemeente is volgens de partij niet voor niets: beleef de ruimte. Wat is de rol van de gemeente om de krapte op de woningmarkt aan te pakken? En hoe halen we de woningmarkt weer van het slot? Is dat door woonprojecten zoals de Groene Pijl in Beringen of de school in Koningslust? Of is de bouw van tiny houses wellicht een optie? De stelling: de gemeente Pelemaas is vooruitstrevend genoeg om de krapte op de woningmarkt aan te pakken. Ja, de stelling is duidelijk. De zandloper gaat om. De 15 minuten debat gaat nu volgen. Ik begin met meneer Heldens. Ja, die tiny houses, dat wordt het niet. Hè? Dat is niet de oplossing voor de krapte op de woningmarkt. Nou, dat is een deel van de oplossing. Iedere persoon die daar gaat wonen, die is van de markt af, om het zo maar te zeggen. Is dat een duurzame oplossing? Draagt wel zeker bij. Ja, zeker. Heel duurzame oplossing. En onze partij juicht dat initiatief ook enorm toe. En we horen dat er behoefte aan is. En als er behoefte voor is, dan moet de gemeente daarin meedenken. En de stelling is dat de gemeente voortvarend genoeg is. De VVD is het daarmee oneens. Het tempo moet omhoog. De gemeente moet
meer meedenken, moet mensen niet terug naar huis sturen met onzinnige eisen, met onzinnige onderzoeken. Als de markt daarom vraagt, moet er gebouwd worden. De gemeente moet daaraan meewerken, moeten de rode loper uitlopen voor mensen die met plannen komen. En er moet ook meer capaciteit komen op het gemeentehuis, omdat iedere keer als je over 4 weken terug moet komen, dat kan ook een week zijn. Ja. En wij willen dus meer capaciteit op plangebied bij de gemeente. Wij willen ook een wethouder die zich alleen maar bezig gaat houden met wonen in de volgende Naast u periode. staat een wethouder, Rob Ante, die er alles vanaf weet. U heeft veel te weinig gedaan. Nou, ik hoor het van meneer Helmens. Maar goed, hoe kan het dan zijn dat we toch 1200 bouwplannen al op de plank hebben liggen? Waarvan er 400 tot 500 woningen op dit moment gebouwd zouden kunnen worden. Is dat Is een genoeg? kwestie, Oude plannen. Dat is een kwestie van vergunning aanvragen en 8 weken later kan de betonmolen draaien. Dus ik ben het met u eens. Hè. De tempo mag best omhoog. Maar kijk even welke mogelijkheden je als gemeente hebt. Hè. En u noemt de onzinnige eisen die de gemeente stelt. Nou, we hebben een heel lijstje, een waslijst aan voorwaarden die aan alle initiatieven worden meegegeven. Hè. Dan moet je, als je een initiatief wil ontplooien, krijg je een hele waslijst mee. Van de 100 zaken die daarop staan, zijn 98 zaken zijn landelijk bepaald. Dat zijn milieuregels, vaste afstanden. Maar verschuilt u zich hierachter? wij meneer horen Wanten? anders in de archeologie, dat soort zaken. Dat zijn de zaken. Meneer Jansen, verschuilt uw buurman hierachter? Of? Nou, ik denk dat de heer Want een hele mooie uitleg geeft over wat er allemaal komt kijken bij het bouwen van een woning. Of een ander concept zoals bijvoorbeeld die tiny houses. Maar ik denk dat we daar ook veel creatiever mee omgaan. Kijk, meneer Wanten zegt 98% van de zaken die op zo'n lijstje gevraagd worden, die zijn van de landelijke overheid verplicht. Nou, volgens mij is er ook meer dan voldoende beweging, ook bij de landelijke overheid op dit moment, om daar versnelling in te krijgen. En ik juich ook dat soort initiatieven van mevrouw Houtakkers echt van harte toe. Creativiteit op de woningmarkt. Ze hebben zelf die handdoek opgepakt en ze zijn met een plan aan de slag gegaan. En zo zien we die heel veel hier gebeuren. Hoeveel woningen zijn er nodig in de gemeente Pellemaas? Nou, ik wil niet praten over woningen, ik wil praten over wonen. En een bestaande woning, die kan ook opgesplitst worden. Er kan ook een premantelzorgwoning in iemands tuin gezet worden om daarmee de nood te lichten. Dus om per se maar bouwen toe te staan, dat is volgens ons niet altijd de oplossing. Nee. Het gaat om wonen. Vooral prima wees. Niet bouwen, maar wonen. Nou, wonen, maar zeker ook bouwen. En dan moet je dus als gemeente denk ik, heel duidelijk aangeven wat je dan wil gaan bouwen. En de projectontwikkelaars die bouwen om winst te kunnen maken. Dus die bouwen zitten in het hogere segment. En wij moeten vooral ons richten op het lagere segment. Is dat de afgelopen 4 jaar gebeurd? Dat hogere Nou ja, segment? er zijn nu op gebieden waar het al jarenlang leeg lag, omdat de projectontwikkelaars niet wilden bouwen. De markt loste dus blijkbaar toch niet op. Daar wordt nu gebouwd, maar er wordt dus echt voor marktprijzen ook gebouwd. En wat wij willen is dat we die gronden die toch al van de gemeente zijn, dat we die nou onmiddellijk met de woningcorporatie. Welke grond bedoelt u? Nou, bijvoorbeeld in de Molenstraat hebben we een groot veld. Daar zouden heel goed sociale huurwoningen of sociale koopwoningen kunnen komen. En zo zijn er nog wel meer stukken. Het Leefplein in Maasbree. Daar wil iemand woningen voor jongeren gaan bouwen, ook tegen de sociale prijs. Dat moet kunnen, zo'n inbreidingsmodel. En zo zijn er meer plekken in Peel en Maas waar je onmiddellijk kan gaan beginnen. En wat de gemeente vooral moet doen, is een eigen grondpolitiek gaan voeren. Het niet meer allemaal verkopen aan projectontwikkelaars die al dat niet gaan bouwen en die wachten tot ze de hoogste prijs kunnen vragen. Ja, iedereen is het er mee eens. Er moeten meer woningen komen, of in ieder geval weer meer woonruimte. Meneer Omar Alkader, hoe kijkt u daar tegenaan? Nou, wij denken dat er 2 oplossingen voorhanden liggen eigenlijk. Op aanvullingen van de heer Helder dat er telkens nee wordt verkocht aan initiatiefnemers en aanvragers. Wij denken dus dat die taskforce wonen, noem het de taskforce, noem het de werkgroep, het gaat om een bundeling van experts, makelaars, ontwikkelaars, gemeenten, ambtenaren, die bij elkaar hebben. In plaats van een nee, een ja mits. Dus wat is er wel mogelijk? Ja. Hoe kunnen we wel aan die knoppen draaien? Zijn er voorbeelden in de landen waar ze dat al hebben, een taskforce, en dat hele goede resultaat heeft opgeleverd? Nou, een paar gemeentes hier verderop. Dat is wel iets verder weg. Maar bijvoorbeeld in Gelderop in Mierlo. Daar werken ze op deze manier. Maar dat is één van de oplossingen. Het andere is die voorwaarden. Als je als gemeente voorwaarden stelt aan inwoners waar ze wel of niet kunnen wonen, bijvoorbeeld als het gaat om sociale woningbouw,
Er is ook een wederkerigheid. Je kunt ook als gemeente iets flexibeler opstellen in je wenslijstje. Om wel wonen mogelijk te maken. Daar waar het soms niet meer om echt landelijke wetgeving gaat, maar gewoon eigenlijk om gemeentelijke bedachte regels. Daar kun je wat flexibeler in zijn. Om die woondoorstroming Ik dacht al dat u over de taskforce zou beginnen. Maar ik heb de indruk dat meneer Helders daar een beetje allergisch voor is. Nou ja, taskforce is gewoon eigenlijk een heel duur woord voor... we weten nog niet precies wat we willen, dus we roepen een taskforce in het leven. Volgens mij hebben wij al iets van een taskforce in deze gemeente. Een groep waar een aanjaagteam, waar makelaars in zitten... waar de woningbouwcorporaties in zitten, waar de gemeente in zit. En ik hoor daaruit terug dat men gefrustreerd is dat het te lang duurt. Dus volgens mij moeten we dat aanpakken. En we noemen het dan taskforce, vind ik prima. Ook mevrouw Primawees heeft goede plannen. Die zegt, daar kun je met de woningbouwcorporaties... snel woningen bouwen, prima. Dat haalt weer druk van de markt af. En je moet ook durven kijken naar het uitbreiden van kernen. Ook van kleine kernen waar de afgelopen jaar bijna niet gebouwd is. Daar moeten we ook investeren, zodat de jeugd daar ook kan gaan wonen. En daar kun je samenwerken met partijen waar je goede afspraken mee maakt. Want de markt wil echt bouwen, maar de gemeente moet ook leveren. En we kunnen ook oude fabrieksterreinen opruimen waar plannen liggen. Maar dan moeten we niet... die mensen 1,5 jaar lang aan het lijntje gaan houden. Dan moet echt sneller en dan kan er hier heel erg veel gebouwd worden. Zodat iedereen die hier wil wonen, ook hier kan wonen. Ja. Nou, dan zou de gemeente wel voorafgaand in de komende periode moeten stellen... dat er bijvoorbeeld 30% tot 40% sociale huur gebouwd moet worden. Of het nou een projectontwikkelaar is, of een privépersoon... of een woningcorporatie. Dat moet eerst. Daar kunnen wij over praten. Ja, het verbaast me. En waarom is er nog niet over gepraat, meneer Wanten? Sterker nog, dat hebben wij in ons verkiezingsprogramma staan. Dat minstens 30% betaalbaar moet zijn. Dus daar vinden we elkaar. Daar kunnen we makkelijk met elkaar afspreken. Dat is het verkiezingsprogramma wat heel lang op zich liet wachten, hè, geloof ik. Daar hebben we goed over nagedacht. Daar is daar hebben we heel goed over nagedacht. Ja. Even kijken wat er te halen valt. En dan uiteindelijk... Waarschijnlijk eerst bij ons gekeken. Ja. Hey. Ja, dat zou kunnen. Ja, soms moet je gewoon goed stelen, hè, meneer Jansen. Maar er moet toch wel bij worden gebouwd, toch? Niet alleen maar kijken naar wat er nu is. Nee, er moet zeker bijgebouwd worden. Absoluut. Maar we kunnen ook kijken naar vrijkomende bebouwing gewoon in de dingen. En ik hoorde hier zojuist over de bedrijventerreinen vallen. Ook daar heb je bedrijfsloods die je denk ik prima... al zijn het maar met studio's in die bedrijfshal... prima kunt omvormen tot een woongemeenschap. Of in ieder geval een maar als iedereen het zo goed weet... waarom is dat dan de afgelopen 4 jaar niet gebeurd? Ja, als we dat wisten, dan hadden we hier ook niet dit als hoofdthema gehad. Het is een heel complex iets. Aan de ene kant, als we het hebben over huurwoningen... dan hebben woningbouwcorporaties heel erg lang eigenlijk niet kunnen investeren... vanwege de verhuurdersheffing. Nou, die is nu gelukkig van tafel. Waardoor daar op die sociale markt ook echt wel ruimte komt... voor die woningbouwcorporaties om te investeren en om te bouwen. Ja. Als je het hebt over de woningbouwmarkt... Nou, een jaar of 4 geleden, toen zijn de eerste plannen eigenlijk alweer concreet aan de rol gekomen. En dat heeft gewoon echt wel zijn tijd nodig. En ik ben wel echt van mening, en ik denk dat ik hier ook wel de meerderheid kan vinden... dat we daar echt een versnelling in moeten gaan zoeken en vinden. We zijn het eens over de versnelling. Over die 30-40% zijn we dus ook eens, begrijp ik? Ik ben een beetje coalitie aan het vormen, hè? Ik zie u niet knikken. Het vreemde was dat toen... Er valt zeker over te praten. Het moet betaalbaar zijn, we moeten niemand vergeten. Dus betaalbaar... op alle niveaus. En zeker voor de mensen die het allemaal wat minder goed hebben. Ja, nu moet ik het even voor de kiezers opnemen. Hè. Die zitten te kijken en die denken... nou, er zijn hier nu 5 partijen, 5 lijsttrekkers. Ja, is nou bij die lijsttrekker wonen in goede handen? Wat staat boven de prioriteitenlijst? Ik heb een donkerbruin vermoeden dat ik het al weet. Maar mevrouw Primawees. De sociale huurwoningen, dat is echt de prioriteit. Die hebben we echt veel en veel te weinig. Wat is bij u de prioriteit, meneer Jans? Nou, bij ons is gewoon de prioriteit dat mensen die met een verzoek komen bij de gemeente serieus genomen worden. En niet zodra ze die draaideur binnen zijn al gelijk 0 op het adres komen. Ja. Omdat ze blijkbaar een plan hebben wat niet helemaal binnen de regels past. Maar we willen gewoon dat die mensen serieus te woord worden gestaan. Ja. Ieder plan is er 1 en dat moet serieus behandeld worden. Ja, dan nemen ze dat serieus. Maar als het niet kan, dan kan het niet. Precies. Volgens mij hebben we met elkaar een hele mooie woonvisie afgesproken... waarin hij heel duidelijk heeft aangegeven... Met elkaar is met alle partijen. De woonvisie is het probleem niet. Unaniem, daar wel, daar niet. Dus daar ligt het probleem ook niet. En ook, u zegt van er komen te weinig plannen. Er liggen gewoon plannen nu klaar waar mensen kunnen bouwen. Het grote probleem is dat er geen mensen zijn...
dat er geen materialen is. Het duurt 60 weken voor een eenvoudige elektra-aansluiting. Ja. Daar zitten de echte problemen. Ja. Maar waar ligt het eraan dat die problemen er zijn? Want u wordt zelf aan de knoppen. Heeft het zelf Kijk, er is 10 jaar landelijk woon-wanbeleid gevoerd. De verhuurdersheffing kwam er al aan. Er is 20 miljard aan investeringsvermogen uit de woningbouwcorporaties gehaald. Daar zit het mis. En daar heeft men gedacht van, de markt lost het wel op. De markt lost dat niet op. Hoe gaat u dat op? Heeft dat Hoe gaat u dat niet oplossen? opgelost. Hoe gaat u dat oplossen? En het is echt een beetje stuitend om dan te horen, juist van de VVD, die zo'n grote voorstander was van dat verhuurdersheffing, om dan te horen van, ja, maar het ligt aan de gemeentes. Daar kunnen wij als overheid niks aan doen. Nee, dat moet de gemeente maar oplossen. Maar u heeft een aantal- 10 jaar wanbeleid, dat haal je niet in 3 jaar in. Meneer Helders. Daar moeten we een antwoord op probleem hebben. zit erin. In 2014, toen ik in de gemeenteraad kwam, werd ons steeds een doemscenario verkocht. We gaan krimpen, we gaan dit, we gaan dat. We moeten snijden in woningbouwplannen. En de VVD was toen de enige roepen in de woestijn die zei, dat moet je niet doen, want je moet nooit snijden in woningbouwplannen. Die plannen die kunnen misschien een paar jaar blijven liggen. En je ziet, bijna alle woningen die de afgelopen jaren gerealiseerd zijn oude plannen. En wat zien we dat niet gebeurd is de afgelopen 4 jaar? Grootschalige uitbreidingslocaties die over een paar jaar gebouwd kunnen worden. Wij lopen dus achter de feiten aan. We hebben jarenlang gevochten. En ik ben blij dat eindelijk de rest van de partijen daar ook in meegegaan is. Dat er weer meer gebouwd moet worden, dat die rem er vanaf moet. Dat wij helemaal niet gaan krimpen. De krimpcijfers krimpen ieder jaar. De kleine scholen in de kleine dorpen, die doen het gewoon hartstikke goed. Daar werd toen van verkocht, die moeten misschien wel sluiten. Nee, als je denkt, het gaat slecht, dan gaat het ook slecht. En als je optimistisch bent, zoals een liberaal, zoals een VVD'er, dan gaat het ook goed in de toekomst. Kom toch. Nee. Als je rijk denkt, dan ben je ook rijk. Hè? Als je rijk denkt, dan ben je ook rijk. Maar zo is het natuurlijk helemaal niet. Dat hè? maakt u ervan. Nee. Weet u, die krimp die is ook nog niet echt weg. We Tuurlijk hebben nu wel. een uitgestelde behoefte. Maar over een tijdje gaan we wel degelijk krimpen. En dan hebben we die behoefte aan al die mooie eensgezinswoningen met een stuk tuin. Die hebben we niet meer zoveel nodig. Onzin. We hebben nu woningen nodig voor de generatie die hierna er wil verhuizen naar een levensloopbestendige platwoning zonder bovenkant en zonder al te veel tuin. Daar is behoefte aan. En jongeren wilden een 1- of 2-persoonshuis. In die houden. rare glazen het bol gaat van u, niet daar over kan niemand in wonen. bouwen. Het gaat ook over herstructureren van kernen. Als we zoals u wil die kernen allemaal maar gaan uitleggen, dan hebben we over 25 jaar hebben we lege kernen en volle weides. hoor. En dat Onzin. willen wij niet. Onzin. Ik zie toch de taskforce komen, want daar moeten we toch over nadenken. Nou, met z'n allen. we moeten met z'n allen niet de illusie hebben dat dit in 1 of 2 jaar is opgelost. Ik denk dat iedereen het daarover eens is. Maar de oplossingen, de creatieve ideeën die er zijn, een taskforce, expertisebundeling en dan heel gericht kijken, wat kunnen we met z'n allen, de expertise van de makelaar, de expertise van de ontwikkelaar. Ja, ieder heeft daar belang bij, ook een makelaar, ook een ontwikkelaar, maar de hele gemeenschap heeft daar belang bij. Dus bundelen die expertise en zodat we gericht kunnen kijken wat wel, wat niet. En wat vindt u ervan dat meneer Wanten zegt, dat is dat toch al lang? Nou, blijkbaar is dat niet vooruitstrevend genoeg op dit moment. Blijkbaar is dat nog niet versnellend genoeg op dit moment. Dan leg mij uit, hè, want u zegt van er zijn sommige regels die we zelf bedacht hebben als gemeente. Daar moet je creatief mee omgaan. Vertel mij maar eens, welke zijn dat bijvoorbeeld? Wilt u, het enige wat we hebben is een parkeerbehoefte. Hè. Zorg dat de behoefte aan parkeer ingevuld wordt. Dat de betaalbaarheid er is, dat er voldoende groen overblijft. Welke van die 3 wilt u laten vallen? Bijvoorbeeld een uitstraling, luxe uitstraling of een bepaalde uitstraling van in een bepaald gebied. Daar kun je met elkaar over praten. Daar heb ik het niet over gehad. We hebben het over parkeren, we hebben het over maar dit is wat wij wel horen. Dit is wat wij horen uit de praktijk. Parkeerbehoeften kunnen we ook over praten. Hoeveel blik op straat willen we nog hebben? Ik nog even één keer Dat is een valse keuze. Valse keuze. Dat is woningbouwsplitsing in verschillende kernen. Dat kunnen wij vrij eenvoudig aanpassen door bestemmingsplannen aan te passen. Ja. Dat is er 1. Daar begint het al mee. Dat kan Het is een valse keuze. Mensen worden te vaak naar huis gestuurd met goede plannen. Met goede plannen. Het is en dan toch niet zegt zo de gemeente, eensgezind als u dacht. Ik dacht, we zijn er zo uit. Maar dit begint al een beetje op een taskforce te lijken eigenlijk. En dat kan dan een hele tijd duren voordat die woningen er staan. Maar we zijn aan het einde gekomen van het eerste debat. De zandloper is doorgelopen. En ik denk dat het even zaak is om even terug te kijken. En even de muzikanten de ruimte te geven.
Yvonne Houtakkers, wat vond u van het debat? Nou, interessant. Ik kreeg de complimenten van Sander Jansen. Dat is mooi toch, Bart? Nou, volgens mij, als u morgen naar de gemeente gaat, hoppakee, het is geregeld. Ja, volgens mij ook. Nou ja, ik weet wel, ik tel er ook op dat het wel even gaat duren. Maar ik denk wel dat het goed is ook om initiatiefnemers goed aan de hand te nemen en aan de voorkant heel duidelijk te zijn over wat je wel en niet kan verwachten van een gemeente. En ook zo voor de initiatiefnemers zo makkelijk mogelijk te maken. Ook dat kan een beetje helpen in het versnellen. Ja, want daar loopt u wel eens tegenaan, dat niet alles even duidelijk is. Nou, ik denk dat het wel veel lange en standaard procedures zijn, waar we wellicht nog wel wat stappen in versnelling zouden kunnen maken. Ja. Dus Wanneer hoopt u dat ze er staan? ik hoop in het voorjaar 23. Nou, dan spreken we dan weer af. Hartstikke mooi. Dank u wel voor uw komst. Dank u wel dat ik de gast mocht zijn. Dank u wel. Yvonne Houtakkers was dat. Blijf lekker zitten. Ja, er wordt nu al gestemd. Al 2 dagen kun je stemmen. Heb je al gestemd, Yvonne? Niet? Nee, morgen. Oh, je bent dit debat eerst. Ja, zeker. Ruud Sturme is op dit moment bij een stembus in Kessel. Ruud, hoe is het daar? We staan hier op stemlocatie Osknep. Dat is in Kessel, waar ook gestemd kan worden voor de gemeenteraadsverkiezingen 2022. We hebben natuurlijk een mooie voorzitter hier ook, die zorgt dat alles goed verloopt. Herm Beurskes hier bij ons. Goede stemdagen gehad, gisteren op maandag en vandaag op dinsdag? Ja, redelijk. Het is niet echt storm gelopen, maar het is doorlopend bezoek geweest. Dus in principe wel goed geweest, ja. Er zijn meerdere locaties in Kessel, of is dit de enige? Op de maandag en de dinsdag is dat de enige geweest. En morgen is er nog een tweede. Woensdag is er een tweede in Kessel. In de sporthal. Ja. Dat is waarschijnlijk ook de verwachting. Gisteren op maandag misschien rustig, vandaag wat drukker en woensdag toch de topdag? Ik denk dat de meeste mensen gewoon zijn om op de verkiezingsdag zeg maar, te stemmen. Dit is vanwege corona, dat die uitbreiding er is. En ik denk toch dat de meeste mensen stemmen op de verkiezingsdag zelf. En natuurlijk ook benieuwd zijn dan 's avonds naar de uitslag. Dat is dan in één moeite door, hè. Ja, daar kunnen ze s'avonds natuurlijk mooi voor naar Omroep PNM kijken bij Doc 6... waar de live uitslagenavond zal zijn natuurlijk. Een heerlijke heater in mijn rug, een beetje extra warmte, was wel mooi. Ja, nou, we moeten goed ventileren. En dat is zeker, s'avonds wordt het ook een beetje koud. En wij houden ons hier wel warm met die heater. Dat is op zich wel prima zo. Hoeveel vrijwilligers hebben jullie tijdens die 3 dagen hier in touw? Nou, we hebben de maandag en de dinsdag hebben we 10. Elke dag 10 personen 's morgens en 's middags verdeeld. En de woensdag ook 10. Dus zeg maar elke dag 10 personen verdeeld over 2 schichten. Ja. Kessel, van historie, altijd een CDA-dorp geweest? Of is het hier historisch gezien toch ook een beetje wisselend? Ja, op zich historisch wel een CDA-dorp. Maar lokaal is denk ik zeker de laatste jaren echt wel in opkomst. En het zal zich een beetje... Vorige verkiezingen was het een beetje kiele wie de grootste zou worden. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat nu gaat lopen. Nou, hartstikke bedankt. Nou, veel succes morgen bij de laatste stemdag natuurlijk. En u zien we natuurlijk ook heel graag morgen tijdens de uitslagenavond. Tot zover Ruud Sturme op locatie. En hij staat er klaar voor, Sander Jansen. En voor hem geldt, spreken is zilver, maar luisteren is goud. We gaan nu aandachtig naar hem luisteren. Wat zijn zijn plannen voor de komende 4 jaar voor de gemeente Pielermaas als lijsttrekker van Lokaal Pielermaas. Dames en heren, Sander Jansen. Dromen, denken, durven en doen. Dat is de titel van ons verkiezingsprogramma. En deze woorden die zijn niet willekeurig gekozen. Dit is wat Lokaal Pielermaas van de inwoners verwacht. We roepen de inwoners op om zelf invulling te geven aan deze woorden. Want juist die invulling die is voor iedereen anders. De inwoner aan de zet en de gemeente is ondersteunend. Het begint met een droom. Wat wil ik? Vervolgens ga je nadenken over hoe je het wilt. Heb je het vervolgens bedacht, dan moet je ook af en toe het lef tonen om iets te bereiken of het gewoonweg doen. Wij willen dat mensen weer meer met elkaar gaan praten dan over elkaar. De polarisatie die baart ons zorgen. Wij staan vaak lijnrecht tegenover elkaar dan dat we naast elkaar staan.
Gelukkig hebben we gezien dat het ook anders kan. Zoals aan het begin van de coronacrisis en nu weer de oorlog in de Oekraïne. Ja, een minuutje gaat snel. Dankjewel, Sander Jansen. Volgens mij was een minuutje van mevrouw Prino even langer. Maar... We gaan het hebben over het tweede onderwerp van vanavond. Dat gaat over duurzaamheid. Aangeschoven is Theo Neesen, de voorzitter van energiecoöperatie Peel Energie. Gefeliciteerd. Vorige week 4 miljoen euro van het Rijk heeft de gemeente gekregen voor het centrum van Panningen aardgasvrij te maken. Is dat de oplossing? Duurzaam te worden? Of het de oplossing is, maar het draagt wel heel veel bij. Ja. Dat is zeker. In een minuutje? Of, nee, te korter zelfs, want 1 minuut is te lang hebben we niet. Wat is het precies? Nou, op het ogenblik speelt natuurlijk de energiearmoede een grote rol. En ook het feit dus dat de energieprijzen zo hoog zijn. Dus de mogelijkheid om vooral op te beginnen het centrum van Panningen aardgasvrij te maken. En zorgen dus dat we minder afhankelijk zijn van de energie die we overal elders vandaan moeten halen. En wij gaan het dus proberen om de mensen het warm water in huis te brengen. Lage temperatuurverwarming. Daar moeten we natuurlijk de woningen voor isoleren. En dat is waar die 4 miljoen voor is. Daar is die 4 miljoen voor bestemd. En dat betekent dus dat we de mensen ook tegemoet kunnen komen. Ja. We gaan het hebben zo meteen over duurzaamheid. Wat geeft u de lijsttrekkers mee? Nou, het ondernemend zijn en vooral steunen. Want wij zijn als energiecoöperatie al 8 jaar bezig. En dit is de eerste keer dat we nou eens een flinke bijdrage ook vanuit het Rijk. Maar we zouden ook nog veel meer bijdrage kunnen gebruiken om allerlei initiatieven te realiseren. En dat is echt hoog nodig. Meer geld dus? Meer geld en vooral ondernemendheid. Als wij komen met plannen ondersteunen vooral. We gaan naar de stelling toe. Dit is hem. Duurzaamheid. Het is een van de kernwaarden van de gemeente Peel en Maas. Want als het gaat om energie, moet ook Peel en Maas verduurzamen. Huizen gaan van het gas af. Zonneparken en windmolens verschijnen in het landschap. De afgelopen jaren werd het windpark Ergelse Heide gerealiseerd en kwam er groen licht voor 2 zonneparken. Maar wat kunnen inwoners zelf doen? D66 opperde in het Politiek Café een onafhankelijk duurzaamheidsloket. Andere partijen waren daar niet zo'n direct voorstander van. CDA vindt dat bedrijven deze rol ook kunnen oppakken. Lokaal Peel en Maas wil inwoners ondersteunen bij het isoleren van hun woning en andere energiebesparende maatregelen. Maar wat moeten we nu echt doen om inwoners en bedrijven uit te dagen om het duurzaamheidsvraagstuk aan te pakken? Dat aan te pakken. Mevrouw Priebelwees, mag ik u als eerste het woord geven? Ja, duurzaamheid is een enorm begrip. Hè. Daar valt zoveel onder. Daar is onder andere energie een hele belangrijke voor. Ik word even geattendeerd dat we wel een kwartier moeten houden. Ja, stel je voor. Heel goed. Ik zei al niks, maar goed. Maar duurzaamheid is meer dan alleen energie. Duurzaamheid is ook hoe je omgaat met lucht, water en grond. Hoe je omgaat met het buitengebied, met stikstofuitstoot, met gifbestrijding. Hoe je omgaat met afvalverwerking. En een van die aspecten is inderdaad ook hoe we straks van die CO2-uitstoot afkomen. Door op een andere manier met energie op te gaan. Ja. En als we daar dan over willen hebben, dan zou ik willen pleiten om dat vooral in de wijken en de dorpen collectief aan te pakken. Laten we nou zorgen dat mensen die dat niet zo goed kunnen betalen, dat we samen gaan inkopen en dat we het ook samen gaan aanbrengen. En dat het dus veel goedkoper is en bereikbaar is voor mensen via een revolverend fonds, om dat ook echt te doen. Want dat kunnen mensen met een redelijk inkomen niet eens betalen. Het verbaast me wel een beetje dat u de term samen gebruikt. Want we hadden het vooraf aan deze uitzending erover. Ja, het is dat een meestal beetje iets voor het CDA was, hoor. Ja. Nou had ik het niet over gezin, dus dat scheelt weer. Ja. Maar ik wil niet ontkennen dat wij samen op de aarde zijn. En dat we die ook samen moeten bewaren. Ja. En het CDA heeft het altijd over rentmeesterschap. En dat kwam ik nou net weer niet tegen. Ik breng u even weer terug op aarde. Want we moeten het zo concreet mogelijk maken voor de kijker, voor de kiezer. En we moeten het samen doen, meneer Wanter. Daar kunt u niet tegen zijn, toch? Nee, precies. Maar het moet ook wel realistisch zijn. Hè? We hebben onszelf een enorme opgave opgelegd als Rijksoverheid weer. En dat ook weer naar de gemeentes toegepompt. Zo van, maken jullie daar maar chocolade van. En gaan jullie dat maar weer oplossen. Is dat haalbaar? Ik denk, als iets haalbaar is, dan zou je dat vooral veel meer centraal moeten gaan sturen vanuit de Rijksoverheid. Ik denk dat dat veel meer zoden aan de dijk zet dan dat iedere gemeente, 340 hebben we er in Nederland, dat die weer zelf het wiel gaat uitvinden. Dus help mensen
met het verduurzamen van een huis. Zeker op dit moment, hè, ja, de nood is hoger dan ooit. En neem dan maatregelen. Ja, gebeurt dat nu al, dat helpen van de mensen? Gebeurt dat genoeg? Nee, in ieder geval niet vanuit de Rijksoverheid. Ik heb het in ieder geval nog niet gezien. Nee. En vindt u dat wij de mensen hier in de gemeente Pietermaas genoeg helpen op duurzaamheidsgebied? Nou, misschien is het goed om even te weten dat 54% van de woningen in Pietermaas al een energielabel A of B heeft. 6,5% heeft een energielabel F of G. Dus wat dat betreft hebben we het best al goed op de rit, hoor. Ja. Maar wij denken, ieder kilowattuur of iedere kuub gas die je niet verbruikt, dus door isolatie of door bewust omgaan, dat is er 1 minder die we niet hoeven op te wekken. Ja. Maar zegt u, we hoeven dus nog niet zoveel te doen, we doen het al goed? We zijn heel goed op weg. Maar nogmaals, ook de groepen die juist nog niet aan die isolatienormen toekomen, en het zijn dus vaak de energielabels C, D, E, F en G, ja, die zullen we echt wel op de een of andere manier moeten ondersteunen. Ja. Die moeten we ondersteunen, meneer Helders? Nou, ik denk dat onze gemeente het al heel erg goed en vooruitstrevend doet op dit gebied. Als je kijkt naar Noord-Limburg in ieder geval, dan lopen wij gewoon voorop. Dan hebben wij het meest duurzame stadskantoor van Nederland. Dan liggen er zonnepanelen op onze sporthallen. Dan hebben wij heel veel bedrijven op de industrieterreinen waar zonnepanelen op daken liggen. En laten we dan ook even benoemen dat niet bij de huishoudens het grootste energieverbruik zit, maar dat zit met name in de industrie. En dat is echt rijksbeleid, want laat u niets wijsmaken, 5, 6 windmolens is een druppel op een gloeiende plaat. We hebben er 300 nodig om aan de volledige energiebehoeften van deze gemeente te voldoen. En dat is heel erg veel. Ja. En ik denk dat de gemeente met name die verbindende rol kan spelen, ook als een soort uitvoeringsorganisatie voor laagdrempelige informatie aanleveren. En dat de echte harde noten gekraakt moeten worden in Den Haag. Want ik ben het met de heer Want eens, je kunt niet op 340 plaatsen het wiel uit gaan vinden. Nee. Energie aan zich is helemaal niet zo duur, maar de belasting is duur. Ja. En subsidies op warmtepompen, op verduurzamingsmaatregelen, daar zit de factor, zodat het voor de mensen zelf ook interessant is en wij moeten het begrijpelijk maken. Meneer Helders, de afgelopen tijd is er veel gebeurd in de wereld. Hè? Ja. Zelfs wat dreigementen bij een oude kerncentrale en Oekraïne. Is uw mening over kernenergie daarmee een klein beetje veranderd? Of zegt u nou, nee, u gaat nu appels en peren vergelijken? Ik denk dat je nu niet meer met droge ogen kunt beweren dat kernenergie niet een van de oplossingen gaat zijn voor de toekomst. Als je kijkt hoe ontzettend afhankelijk wij zijn van het buitenland voor energie en hoe ontzettend traag en lastig hier die energietransitie gaat, dan heb je een paar flinke klappers nodig. De Zeeuwen hebben al aangegeven, zet er nog maar een kerncentrale bij. En daar hoop ik dat het Rijk onder aanvoering van Rob Jetten heel snel werk van gaat maken. Ja. En als je dat niet doet, dan hoop ik dat ze me een schop onder de kont geven. Ja. En als ze vragen, goh, Pietermaas heeft er ook nog een redelijk buitengebied. Er kan wel een kerncentraletje staan. Ja, wat zegt u dan? Ja. Nou ja, je hebt 3 logische plaatsen in Nederland. Dat is de Maasvlakte, dat is Borselen, dat is Eemshaven. En voor de toekomst zien wij ook mogelijkheden in SMR's. Dat zijn kleine reactoren waar een volledige stad of een volledige provincie op kan draaien. Die worden nu door Rolls-Royce ontwikkeld in Groot-Brittannië. En die vinden wij wel heel interessant om in de gaten te gaan houden. Maar laat u niks wijsmaken, kernenergie is nog steeds de schoonste, duurzaamste en veiligste bron van energie. Ja, u kunt mij volgens mij alles wijsmaken op duurzaamheidsgebied. Meneer Alkader, hoe luistert hier naar? Nou, laten we het vooral allemaal terugbrengen naar het hier en nu, naar Pietermaas. Ja. In plaats van het land in te kijken. Ik denk dat waar meneer Helders wel gelijk in heeft, is het informeren. Ik denk dat het begint met het informeren van inwoners, van ondernemers. En daar kun je als gemeente wel zeker iets in betekenen. Goede informatie over wat duurzaamheid is, welke duurzaamheidsmaatregelen. Ziet u dat voor zich? Dat zou kunnen via een duurzaamheidsloket. Maar dat is maar een begin. Ik denk dat als het gaat om de betaalbaarheid van het verduurzamen, dat zal bij de woningcorporaties zullen daar de woning in hun bezit. Dat is hun eigen verantwoordelijkheid. Alles wat daarbuiten valt, ja, daar zullen we met elkaar over moeten nadenken. Bijvoorbeeld, we hebben het net over woningen gehad, woningen die nu worden opgeleverd, die al jaren geleden in de planning lagen, die worden nu straks opgeleverd met gasaansluiting, omdat dat toen in de plannen stond. Nou, moeten we daar zullen we het met elkaar daarover moeten hebben, onder andere. Nieuwe woningen worden allemaal gasloos opgeleverd.
Dit is niet zo. En de woningcorporaties, dat is nou net een voorbeeld van hoe het wel moet, want die doen al heel veel. Het gaat nou net om die mensen die een huurwoning hebben en die dat maar net kunnen betalen, of een eigen woning en die dat maar net kunnen betalen, die innovatie niet kunnen betalen. En daar moeten we iets voor regelen. Dat we dat gezamenlijk goedkoop inkopen, of dat we een revolverend fonds instellen. Maar in ieder geval dat je dat collectief gaat aanpakken. Ik heb de indruk dat u meer bij de bedrijven wil neerleggen. Klopt dat? Nee, we moeten dat samen doen. Maar samen. Ik heb een voorbeeld van mevrouw Primowees. Als je nu een warmtepomp aanvraagt, krijg je dit jaar 2850 euro ISDE-subsidie. Het restant kun je lenen bij de provincie Limburg. Alle Limburgers kunnen daar gebruik van maken voor 1 à 2%. Dat is qua maandlasten, ook voor minima, een goede oplossing. En daar moeten we mensen over informeren. Want lenen is inderdaad eng, maar in onroerend goed en voor jouw maandlasten te verlagen, is dat een uitstekende financiering die bijdraagt aan de duurzaamheidsdoelstellingen die wij hebben. En als dat niet goed gaat, dan moeten we daar bijvoorbeeld mensen over informeren. En daar ben ik het volledig met mevrouw Primowees eens. Informeren, want mensen weten het niet. Maar ten tweede, er zijn heel veel mensen die hebben al tot hier schulden. En dan nog een keer lenen, dat zien mensen niet zitten. 300 euro gasrekening helpt dan ook niet als je schulden hebt. Nee, natuurlijk niet. Nee, zeker niet. En dus als dat rendement oplevert 20%, dan moeten die mensen dat juist heel snel doen. Maar het gaat nou net om over die drempel heen te komen, dat je in die nieuwe flow komt. En daar zit de crux. En daar moet de gemeente niet afwachten tot mensen zelf met plannen komen. Daar moeten mensen de regie nemen van de gemeente. Daar moeten we de wijken in en we moeten mensen bij elkaar roepen. Desnoods een sociale raad, de energieraad. Mensen bij elkaar roepen om dat samen te gaan oplossen. Maar hoe gaan we dat doen? En in welk tempo gaan we dat doen? Tegen welke kosten gaan we dat doen? Meneer Jansen, we moeten meer de regie nemen in de gemeente. Nou ja, of we meer de regie moeten nemen, daar ben ik het niet helemaal mee eens. Wat mevrouw Primowees wel terecht opmerkt. Er zijn inderdaad een hele groep mensen die op die energiearmoedegrens leven. En misschien echt ook daartegen en helemaal met de prijzen van nu. Misschien dat we inderdaad kunnen denken aan een soort achtergestelde lening. Want de investering die ze nu doen, die rendeert gelijk terug op een energierekening. Dus ja, het doet pijn als je nu voor 1 à 2% 20.000 euro moet lenen. Maar dat verdien je binnen no time weer terug op je energierekening. Ja, maar dat is er dus al. Ja, maar dat is nu gelijk betalen. En wellicht dat we daar iets kunnen doen in een soort achtergestelde lening. Nee, dat is een achtergestelde lening. Dan heeft u niet door hoe die mensen dagelijks leven. Die knopen al heel moeilijk de eindjes aan elkaar. Die gaan echt niet zo'n risico aan. Dat risico is veel te groot voor dat soort mensen. En daar moeten wij op inzoomen. Met dat soort mensen, ik vind het een beetje vervelend hoe u mensen hier wegzet. Nee, ik zet geen mensen weg, maar er is een groep die u niet ziet en ik wel. Nou, ik vind dat echt onzin. Ik denk dat je juist, en ik steek die handschoen uit naar u, dat wij daaraan moeten gaan werken om de mensen die dat eng vinden om te investeren in een woning, die daar financiële zorgen over hebben, dat we die eerlijk en goed informeren en dat we die wijzen op de regelingen die er zijn om het veilig en betaalbaar en haalbaar te maken. Wie moet dat doen, meneer Helders? Nou, daar ligt een rijkstaak van bij de gemeente. Dat is al zo. Ja, dat is maar al dat zo, moeten we misschien beter gaan doen, want de nood is nu echt hoog. Ja. Ja, maar het investeren, dat ben ik met mevrouw Primowees eens. Het investeren, als je toch al zo weinig te maken hebt en dan ook daarover gaan lenen, dat is erg lastig. En dat moeten we ook vooral niet vanuit de gemeentes gaan liggen stimuleren. Dat moet echt rijksbeleid voorkomen. Want het is ook op het moment dat je investeert in zo'n warmtepomp, dan liggen alle risico's ook bij jou. Hè? Als dat ding kapot gaat, dan moet je daar ook weer zelf voor gaan zorgen. Dus, en je bent meteen al gebonden aan een bepaalde techniek waar je al de komende jaren niet meer mee vooruit kunt. Dus slimme oplossingen, zoals hier ook in de pijplijn zitten, hè, met waterstof bijvoorbeeld. Ja, die kun je dan niet. Die kan je dan niet meer inzetten. Waarom is dat makkelijk? Of inderdaad. Naar de toekomst wijzen van ja, misschien komt er eens ooit een oplossing. Er liggen nu oplossingen. Maar dat doet hij zelf ook met kernenergie. Nee, dat zeggen wij al 10 jaar. Dat ding had er moeten staan. En wij zeggen, we moeten nu beginnen. We moeten nu beginnen, want de windturbine staat er ook over 6 jaar pas. Die staat er nu toch niet? Nee, maar ze moeten daar nu aan gaan bouwen als de sodemieter. U heeft het over dingen die door Rolls-Royce nog worden ontwikkeld. En misschien in 2050 een keer mij, zou er een PLMA's in kunnen staan? Ik zeg, nou, een kleintje kan in de toekomst misschien wel, maar voor nu hebben we een paar grote nodig. En daar zijn al locaties voor. En daar is de Rijksoverheid al mee bezig. Moet mij niets in de mond leggen. En als we nu gaan bouwen, dan weet u ook dat die volgend jaar er niet zijn. Nee, natuurlijk niet. Dan zijn er misschien over 10 jaar. Dus mij verwijten dat ik naar de toekomst kijk, nou, dat doet hij zelf. Nee, ik wijs u op technieken die er al zijn voor de huizen van mensen. En ik heb het juist over techniek die mensen zelf in huis moeten hebben. Hè? Ja. En dan afhankelijk zijn van één soort stukje techniek en niet meer kunnen profiteren van hetgeen wat er in de toekomst aan zit te komen.
Dat is jammer, want dan ligt de hele risico leg je bij die mensen neer die het toch al zo zwaar hebben. En in de tussentijd betalen die mensen gewoon een dure gasrekening. Het CDA is gewoon afwachtend, zoals altijd. Dat staat niet voor ons. Als je alleen wacht op nieuwe innovaties... Als je alleen afwacht op nieuwe innovaties, dan is het al te laat. Heel begrijpelijk het probleem dat als we nu iets doen en dat ze straks achterhaald is, moeten we in ons achterhoofd houden. Maar als we alleen gaan wachten op de nieuwe innovaties, die gaan te langzaam. Juist. Dus ik denk dat we zeker in gesprek moeten over het informeren. In gesprek moet het betaalbaarheid voor de mensen waar het gewoon lastig voor is. En dan is het niet alleen voor de minima, maar ook voor de middenmoot. Het is gewoon een dure aangelegenheid, dat verduurzamen. Daar moeten we wel eerlijk ook in zijn. En dan kijken hoe we dat met elkaar kunnen opvangen. Ja, ik moet even mevrouw Primowees het woord geven. Want u had even het gevoel dat u niet meer meedeed met het debat. Nou, het ging lekker zo, dat bekvechten tussen heren, zoals dat altijd je zou bijna vergeten dat dus we in college zitten. Ik kan wel even een sigaret gaan roken. Maar... Ja. Ja. Het kan wel even, hoor. Maar dat mag hier niet, geloof ik, in deze ruimte. Nee. Laten we dat maar niet doen. Maar er moet betere informatie gegeven worden, toch? Wat zegt u? Er moet betere informatie gegeven worden. Nou, dat in ieder geval. Maar wat mij steekt is dat ik een paar weken geleden hoorde ik de wethouder zeggen... nee, we gaan niet het dorp of de wijken in. De mensen moeten zelf komen. Dat gebeurt niet. Mensen die blijven nu bibberend in hun hoekje zitten en wachten tot er wat er afkomt. De gemeente moet zelf naar buiten. Zelf de mensen bij elkaar roepen. Wijk voor wijk. En kijken wat er kan en hoe het kan. Als ze nou niet zelf komen, meneer Helders, wat moeten we dan doen? Nou, het is op de eerste plaats de eigen verantwoordelijkheid van mensen. Maar wij als gemeente kunnen daar wel bij helpen. En we moeten daar mensen gewoon op wijzen in de toekomst dat die mogelijkheden er liggen. En als mensen dan nog steeds willen en weten zeggen, nou, ik doe het niet, nou, dan is dat een probleem. Wij zijn niet van het dwingen als liberalen. Wij zijn van het faciliteren en het goed informeren en dat mensen... Maar u wilt wel mensen bereiken, toch? Ja, natuurlijk. Ja. Als u de mensen niet bereikt op die manier... Nou, dan moeten we daaraan werken. Dat we de mensen bereiken, maar dat ze wel zelf die keuze maken. Wij gaan mensen niks door de strot duwen. Als iemand geen warmtepomp wil, als hij liever een dure gasrekening betaalt... prima, maar die mensen kunnen misschien ook isoleren... of een hybride warmtepomp. Er zijn heel veel mogelijkheden. Maar ik denk dat wij daar met name de taak hebben... om daar goed over te informeren. En dat het inkomensbeleid en de koopkracht echt in Den Haag geregeld moet worden. En dat wordt nu ook gedaan. De energiebelasting wordt verlaagd, de BTW op energie wordt verlaagd... de minima krijgen €800 ter compensatie van de stroom- en gasrekening. Daar kunnen wij uit gaan voeren, daar zijn we als organisatie klaar voor. En de rest ligt dan bij de gemeente, met inkomensbeleid ligt in Den Haag. Ja, inkomensbeleid ligt in Den Haag. En bij het CDA zit er vast en zeker ook iemand op de lijst... die in Den Haag wel wat lijntjes heeft. Ja, dus zeker. dat komt daar ongetwijfeld binnen, toch? Dat is altijd het voordeel van een landelijke partij, of tenminste de landelijke partijlijnen. Dus die kunnen we prima daarin gebruiken, ja. Ja. We zijn het over één ding eens. De duurzaamheid kan beter, maar is al goed, volgens mij. Ja. Nou ja, we doen al iets op het gebied van de energie. Maar qua duurzaamheid doen we het nog niet echt goed. We hebben nog steeds een behoorlijk slechte lucht, bijvoorbeeld. En dat vind ik ook onder de duurzaamheid vallen. We hebben nog steeds veel te veel verkeer door de kernen. Ook dat valt wat mij betreft onder duurzaamheid. Er zouden veel meer mensen op straat moeten kunnen fietsen, lopen... zonder hinder van auto's te gast. Daar zouden we nog wel iets aan moeten doen. Oké, genoeg werk aan de winkel dus. Wij naderen het einde, en ik zie het ook. De zandloper is door. Dit was het tweede debat. Theo Neessen, wat vond u ervan? Nou, ik merk dat de verschillen toch nog ook in de partijen best wel groot zijn. En de voortvarendheid, de snelheid waarmee we dit soort problematieken op moeten lossen... ik denk dus dat het goed is dat, en dat hebben de partijen dan wel erkend... dat vooral initiatieven van onderop, de burger erbij betrekken... dat die gesteund moeten worden, want dan bereik je het meest. En dat is de wijken ingaan. Ja, ik zag u ijverig knikken toen mevrouw Primowees dat zei. En dat gaan we ook. We gaan de wijken in, want dan bereik je de mensen... en je moet de mensen meekrijgen, dus dat is heel belangrijk. Ja, samen. Ik heb geturfd ook een aantal keren. En nogmaals, roep ik ook de partijen op in de gemeente... om ondernemend zijn en dit niet afwachten en maar uitstellen. Ja, goed. Dat was dit debat. Dank u wel. Graag gedaan. Theo Neessen was dat wel.
Het is tijd voor de volgende pitch van vanavond. Hij staat al klaar. Het is CDA-lijsttrekker Rob Wanten. In 2026 zijn we erin geslaagd Pelemaas verder te ontwikkelen als gezinsvriendelijke gemeente. Dat is van groot belang voor jongeren en voor ouderen. We hebben samen verder gebouwd aan meer woningen, leuke speelplekken, goede scholen en een bloeiend verenigingsleven. De ontwikkeling van Pelemaas als gezinsvriendelijke gemeente gaat hand in hand met aandacht en goede zorg voor onze ouderen. Alleen door genoeg nieuwe aanwas aan jonge mensen blijven we in staat onze ouderen ook over 10 of 20 jaar de aandacht en zorg te geven die zij verdienen. Hier staat het CDA voor. Deze ontwikkeling kunnen we alleen samen maken. Doet u samen met ons mee, stemt u dan CDA. Rob Wanten zei het al, gezinsvriendelijke gemeente, er horen natuurlijk ook kinderen bij. En de raadsleden van morgen zijn de kinderen van de kinderraad van nu. En wij zijn wel benieuwd wat zij van de onderwerpen vanavond hier in het debat vinden. Ik ben Diede en ik ben een kinderraadslid. En ik ben Veerle en ik ben precies hetzelfde. Hoi, ik ben Angela, ik zit in de kinderraad. Ik ben Sophie en ik zit ook in de kinderraad. Nou, sommige mensen die gaan dus in plaats van hun huis verkopen en dan in andermans huis gaan wonen, willen ze per se een nieuw huis. En dan doe je bijvoorbeeld weer land inpikken. Je hebt wel een paar parkjes, maar ik kom niet zo vaak meer parkjes tegen of zo. Ik vind ook dat er meer natuur moet komen, omdat natuur is belangrijk voor iedereen. En dieren natuurlijk. En ik vind ook dat er wel gewoon huizen moeten gebouwd worden, maar niet te veel, zeg maar. Gewoon wat een beetje past, maar dat je wel natuur hebt. Nog. Hoeveel huizen moeten erbij komen? Niet te veel. En wat is niet te veel? 10? 100? Ja, wat noem je niet te veel? En er zijn dan wel genoeg plek is er om buiten te spelen. En anders kunnen ze misschien ook wel bij familie gaan wonen, voor even totdat ze een huis hebben gevonden. Minder tegels. Dus bijvoorbeeld het schoolplein, dat ligt ook helemaal bezaaid met alleen maar stoeptegels. Terwijl het ook gewoon groen kan zijn, gras. Bij ons, bij de manege, wilden ze daarnaast de manege arbeidsmigranten plaatsen. Maar dat is niet zo'n goede plek daarvoor. Dus ze hadden dan van die formulieren en dan konden ouders dat invullen over of je daar voor of tegen was. En uiteindelijk hebben ze dat niet gedaan omdat er veel mensen tegen waren. Dus dat is wel goed, maar dan moet je wel kijken op welke plek je de arbeidsmigranten neerzet. Dat er ook gewoon oudere scholen zijn, dus ook voor oudere mensen die hier komen. Niet alleen voor kinderen. Nederland moet gewoon uitbreiden. Nee, gewoon wat kostbaarder zijn met wat ze hebben. Dan vind ik dat ze daar naartoe moeten en moeten leren de taal. En dat er mensen om hen heen dat hun moeten helpen. Ja. Anders kom je niet ver. Zonnepanelen zeggen ze dat dat duurzamer is. En windmolens en zo. Ja. Iets met beter voor de natuur of zo, voor het milieu. Als je heel creatief bent, is het zeker iets voor je. Want je moet ook dus creatief zijn. En als je heel goed ideeën kan bedenken, is dat ook wel iets voor je. En het is ook als je bijvoorbeeld niet creatief bent, als je niet creatief bent, dan hoeft het niet te zijn dat je niet mee kan doen. Iedereen kan meedoen? Ja. Ik heb per ongeluk wel een keer een plasticje bij de grond gegooid. Toen probeerde ik hem eruit te vissen, maar dat lukte me niet. Oh. Veel succes allemaal. Ja, dat waren de kinderen van de kinderraad. En wellicht worden de adviezen opgevolgd. Niet allemaal, maar wellicht maar enkele. Goed, we gaan het hebben over het volgende onderwerp. Het betrekken van inwoners bij de politiek. Ik praat erover met Harmen Binnenma. Hij is docent bestuur en beleid aan de Universiteit in Utrecht. En we zien hem al, want hij zit niet aan tafel. Want meneer Binnenma, goedenavond. Waar zit u precies? Goedenavond, ik zit in Utrecht thuis. Precies. U bent ook politiek betrokken, hè?
Zeker, op dit moment wat minder actief, maar ik ben inderdaad op verschillende plekken voor GroenLinks actief geweest. Ja, ook in de Eerste Kamer, begreep ik. Hè? Ja. Burgerparticipatie. U heeft er al wat artikelen over gewijd. Bijvoorbeeld over de Sociale Raad een paar jaar geleden. Hè? Wat zijn die manieren om de burger meer te betrekken bij de politiek? Ja, de reden om toen in Pielermaas te kijken en ook op andere plekken was dat loting een heel populaire manier werd om burgers te betrekken. Waarbij de hoop was dat er veel meer diversiteit, veel meer verschillende mensen mee zouden doen die daarmee ook verschillende ideeën aan tafel zou krijgen. En tegelijkertijd waar we ook altijd hebben naar gekeken van wat levert het uiteindelijk op? En zien mensen ook iets van wat ze bij zo'n burgerforum of bij de sociale raad of op andere plekken waar ze door lood bij elkaar gebracht zijn, ideeën hebben ontwikkeld, voorstellen hebben gedaan. Gaat de gemeenteraad er ook direct mee aan de slag? Doen de ambtenaren daar iets mee? Doet het college er iets mee? En veel van de teleurstelling die bij veel mensen tegenkwamen was, nou, we hebben er heel veel tijd, moeite, energie in gestoken. En we zien uiteindelijk er heel weinig van terechtkomen. Of het nu was dat ze er zelf mee aan de slag zouden gaan, dat het aanvankelijke enthousiasme verdwijnt. Maar ook dat ze eigenlijk merkten, ja, de gemeenteraad zei dat ze het belangrijk vonden, maar dat er ook nog 10 andere dingen waren die ze ook heel belangrijk vonden. Dus de gemeenteraad moet daar meer naar luisteren, zegt u? Of zeggen die mensen dan? Nou, ze moeten niks, maar ze moeten denk ik, of in ieder geval wat verstandig zou zijn. Dus denk ik als een gemeenteraad en ook een college dat dit soort initiatieven onderneemt. Of het nu gaat over buurtbudgetten, burgerjuries, burgerforum, allerlei varianten die bedacht zijn. Wat is de bedoeling daarvan? Willen we vooral mensen informeren over wat er speelt? Of willen we ze daadwerkelijk invloed geven en laten mee uitvoeren van dit beleid? Want we merkten bij veel inwoners dat vooral de onduidelijkheid over de verwachtingen en de uiteindelijke uitkomsten en wat ermee gedaan zou worden, voor hen ervoor zorgde dat ze wellicht de volgende keer niet mee zouden gaan doen als ze ontevreden waren over wat er uiteindelijk met hun ideeën in de praktijk gebeurde. Ja, wat adviseert u in zo'n zelfsturende gemeente als de gemeente Pielermaas, waar veel dingen van onderop komen? Nou, ik denk dat je daar heel erg goed kunt aansluiten bij wat al in verschillende dorpen en wijken gebeurt. Hè. Dat je ook niet per se zou moeten zeggen, dit is de ene vorm die werkt. Alle regionaal gesproken zou je kunnen zeggen, wat in Deurne of in Leudal werkt misschien in Pielermaas niet en andersom. Dus je moet denk ik ook daar waar al heel veel actieve inwoners zijn. Ik zag net een energiecoöperatie voorbij komen. Ik kan me ook voorstellen, wat over woningbouw zo net, dat er ook daar initiatieven zijn om zelf woningen te gaan bouwen. Dat je veel beter als gemeente kunt aansluiten op die initiatieven. Kunt kijken wat zijn de belemmeringen die we weg moeten nemen. Of dat nou juridische of soms ook financiële belemmeringen zijn. Het niet vanuit de overheid aan mensen gaan vertellen wat het beste voor hen is, maar zegt, nou, er is heel veel zelforganiserend vermogen, heel veel kracht in die lokale samenleving aanwezig. Laten we vooral kijken hoe we daar goed op kunnen aansluiten. En laten we vooral ook lekker uit de weg blijven wanneer mensen het prima zelf kunnen en die overheid eigenlijk ook in heel veel opzichten niet nodig hebben. Dank voor uw reactie en de komst hier digitaal naar deze uitzending. We gaan naar het debat toe en dat gaat over deze stelling. Tijdens een debat in het Politieke V ging het er al over. Moet een burgerraad met geloten inwoners zoals de Sociale Raad terugkomen? PvdA GroenLinks is voorstander en ook D66 ziet hier mogelijkheden. Andere partijen zijn wat terughoudender in de terugkeer van de Sociale Raad. Maar hoe betrekken we de burgers bij de overheid? Want daar gaat het in de basis om. Wat is volgens de partijen burgerparticipatie? Wat kunnen inwoners en mogen inwoners zelf doen om dichter bij de overheid te staan? Kortom, wat moet Pielermaas doen om burgers meer te betrekken bij de lokale politiek? Ja, de vraag is duidelijk en de zandloper gaat om de 15 minuten. U keek met bijzondere belangstelling, meneer Elkader, naar uw vakgenoot. Iemand uit uw stal, geloof ik, hè? Kent u hem? Nee. En... Maar ik inderdaad, het is een hele interessante stof tot nadenken. We roepen al jaren, hoe betrekken we inwoners dichter bij de politiek? Er is een kloof al jaren, praten we met elkaar over. En wij hebben daar wel ideeën over, inderdaad. We hebben vorige keer al genoemd. Laat inwoners de kans krijgen om iets te agenderen op de raadsagenda.
Dat is een beetje eng, want de gemeenteraad is toch gekozen. 1 keer in de 4 jaar, precies. 1 keer in de 4 jaar mogen we naar de stembus met z'n allen. En in de tussenliggende 4 jaren mogen inwoners eigenlijk niet veel verder komen dan dat. Maar dus laten we dat... een burgerpanel is ook zo'n middel. Het zijn allemaal middelen. Het is allemaal niet de oplossing, maar het zijn allemaal middelen, vormen om inwoners dichter bij de politiek te krijgen. Mensen die hier nu in DOC 6 zijn heel erg betrokken. En ik heb ook de indruk, als ik zo om me heen kijk, dat ze een beetje tot de achterban behoren. Maar de gemiddelde kiezer, zit hij er nou op te wachten om overal mee te doen? Of denken ze, joh, ik stem jullie, jullie komen in die raad en ik vind het wel prima zo. Doe je ding. Nou ja, dat weten we. Laten we het eens uitproberen. Laten we het eens uitproberen. Misschien komen er hele verrassende mensen, ideeën. Alleen het enige waar we wel op moeten letten, dat is ook net genoemd, vertrouwen. Als je niet de spelregels met elkaar goed afspreekt, als iemand teleurgesteld raakt, dan ben je hem 10 stappen achteruit. Maar je krijgt af en toe ook nee, hè, meneer Heldens? Ja, het gaat inderdaad... verwachtingsmanagement is heel belangrijk. Als je mensen iets vraagt, dan moet ook duidelijk zijn wat je daarmee gaat doen. Wat verwachten de inwoners op dit moment van de gemeente, van zichzelf? Waar mogen ze meedenken? Wat is jullie verwachtingspatroon eigenlijk van de kiezers? Nou, dat zou u op de eerste plaats kiezer natuurlijk zelf moeten vragen. Maar ik denk dat wij in deze gemeente het eigenlijk al heel erg goed doen. We hebben 11 Nee, maar ik draai het toch even kernen. om. Dat zou je de kiezer moeten vragen, maar u wilt in de raad komen. Dus u heeft vast en zeker veldwerk gedaan. Jazeker. Het valt in staat met goede volksvertegenwoordigers te kiezen op de eerste plaats. Mensen die hun oor te luisteren leggen in de kernen en die ook ergens verschijnen als ze uitgenodigd worden. En daar zit al heel veel verschil in. Dus op de eerste plaats, kies goed. Op de tweede plaats, zelfsturing gaat ontzettend goed in onze gemeente. Wij worden op heel veel plaatsen als voorbeeld genoemd over hoe de dorpsoverleggen de 11 kernen ook in het gemeentehuis weten te vertegenwoordigen met zaken die spelen en met plannen. Ja. En op de derde plaats denk ik dat je in aanvulling op een solide fundament dat we daarmee hebben, kunt praten om af en toe die thermometer in de samenleving te steken met bijvoorbeeld een burgerpanel, sociale raad. Nou, dat is een flop geworden, dat weten we. Maar ik sta er echt wel voor open om dat opnieuw op een goede manier mee te gaan experimenteren. Want de afgelopen 4 jaar, in de coronatijd ook, is er gewoon niets van de grond gekomen. Dat klopt. Meneer Wanten, die thermometer moet in de samenleving. Ja, nou, dat gebeurt ook al op een heleboel onderwerpen. Je moet ook niet denken alsof er daar niks gebeurt. Hè. Zeker zelfsturing, dat loopt prima. Maar ook op onderwerpniveau weten we echt wel de burger te betrekken. Hè. Bij bepaalde ontwikkelingen zoals de gemeente die voor zich ziet, al is het maar om het aanleggen van een weg. Dan willen mensen echt wel meedenken en kijken van hoe die weg ingericht zou moeten worden. En dan luistert de gemeente daar ook nog naar. Dus dat is, volgens mij gaat dat al goed. Het was jammer, ja, maar dat is inspraak, dat is geen burgerparticipatie. Dus je moet heel erg duidelijk zijn als gemeente ook van wat is de kader wat je meegeeft, waarover kan er besloten worden, wat kan er aangepast worden, ja of nee. En wat bij de sociale raad lastig was, is dat mensen er soms wel de haren bijgesleept werden. Hè, en die moesten dan over een onderwerp gaan nadenken. In het blauwe hinein. Ja. Dat is niet concreet genoeg. Ja, ik heb de vorige keer al het een en ander over gezegd. Ik vind het niet terecht. Mag hem even de zin afmaken? Ja, je moet het wel wat concreter maken. En kijken van wat is het probleem wat we hier bespreken en wat moet er uitkomen en wat doen we daar dan vervolgens mee? Maar ik wil eerst eens weten, is er überhaupt behoefte onder de bevolking dat ze daar allemaal aan meedoen? Zeker, als het maar concreet genoeg is, als het maar iets wat hun zelf raakt en waar ze zelf profijt of eventueel nadeel van zouden kunnen hebben. Dan zijn mensen echt bereid om zich daarvoor in te zetten. Ja, dat bestrijd ik. Neem nou zo'n kwestie als die energieschaarste, waar we het nu net het vorige onderwerp over hadden. Ik denk dat, en het is geen sociale raad, het was een raad van geloten burgers, dat als je daar in de breedte mensen een dag over laat stoeien, hoe zouden we dat nou kunnen aanpakken? Wat zouden we moeten doen? Wat zijn de voorwaarden? Onder welke voorwaarden zou je wat moeten doen? En waar begin je dan? Dat voor de langere termijn is, zonder dat daar concreet is, oké, dit gaan we doen, volgende week een motie en beleid. Snap je? Dan snappen mensen heus wel dat je dan meedenkt in een proces.
Ik heb er een beetje moeite mee dat steeds participatie, inspraak en zelfsturing door elkaar gehaald worden. Ja. De participatie is inderdaad, we gaan de weg verbreden. Hebben jullie nog wensen en ideeën hoe dat beter zou kunnen? Maar wij beslissen als overheid. En inspraak is, we gaan het bordje daar zetten, vindt u dat goed? Als u het niet goed vindt, doen we het toch. Dat is inspraak. Ja. Zelfsturing. Je zou bijna denken dat u een NOS-kundige achtergrond heeft. Ja. Als je een tijdje in de raad zit en je let een beetje op, dan heb je dat. Dat heeft u ook binnenkort. Ja. Dus, maar zelfsturing is iets totaal anders. Zelfsturing, dat zijn initiatieven vanuit dorpen die ze ook zelfstandig, soms met een beetje geld van de gemeente en misschien soms met ambtelijke hulp, zelfstandig gaan draaien. De voorbeelden heb ik genoemd. Het Toeshoes. Het hospice, bijvoorbeeld. Dat zijn echte voorbeelden van zelfsturing. Alle verenigingen, ze zijn gewoon zelfsturend. Ja. En daar heb je dus de gemeente helemaal aan de zijkant eigenlijk. Maar dan doen we het toch al hartstikke goed. En er is toch al zelfsturing. Ik hoor dat wij het voorbeeld zijn voor andere gemeentes. Doordat we die begrippen zo door elkaar gaan gebruiken, hebben burgers soms het idee, wacht even, ik wil dit niet. En jullie hebben te doen wat ik zeg, want het is zelfsturing. Dus ook daar hebben wij wel een taak om duidelijk te maken wat van de gemeente is en wat van de burger is. Meneer Jansen. Nee, absoluut. Hè. Wat mevrouw Primewee zegt, dat klopt. Hè. En ik ben er ook tegen aangelopen. Hè. Dit zijn mijn eerste 4 jaar. En ik merk ook dat als ik in die dorpen kom, dat ze heel veel onder de norm participatie of zelfsturing scharen. En ik denk echt dat daar ook een rol weggelegd ligt voor ons als gemeenteraad, maar ook het ambtelijk apparaat om daar duidelijkheid in te geven. Ik hoor hier ook zojuist, en eigenlijk vind ik dat triest om te zien. Ik hoor hier termen als we moeten mensen aan de haren trekken om iets te zeggen. Ik heb zelf ook wel eens een keer van de gemeente een briefje in de bus gehad dat de wijk gerenoveerd werd. Vul alsjeblieft in wat je wil en je kunt een bon winnen van de VVV. Ja, als dat een manier is om input te krijgen vanuit de burgerij, dan zijn we denk ik echt niet goed bezig. Welke partij bedoelt u dan? Dat was vanuit de gemeente. Vanuit de gemeente als organisatie. Ja. Die wouden een wijk gaan herinrichten. En ze vragen dus een input uit die burger. Maar dan stellen ze dus een beloning tegenover. Ja. Ja, als je echt betrokken bent bij die wijk, dan heb je die beloning niet nodig. Dan wil je gewoon datgene doen wat het beste is voor je wijk. En wat we eigenlijk moeten zien te voorkomen, en ik denk dat dat ook de insteek is van die sociale raad of die burgertop, is dat wij niet altijd de usual suspects zien. Daar ging het. Want het zijn heel vaak dezelfde mensen die bij ons als volksvertegenwoordigers hun verhaal komen doen met hun wensen. Dat is dus makkelijk weten. En het is je werk als volksvertegenwoordiger om ook op andere plaatsen je oor te luisteren te leggen. En het is een instrument om daar burgertop of sociale raad of wat dan ook bij te gebruiken. Maar als je je werk als volksvertegenwoordiger goed doet, dan heb je die maar in heel beperkte mate nodig, zo'n instrument. Dus je moet zelf actiever zijn als gemeente. Ja. Nee, wij zijn gekozen volksvertegenwoordigers. Wij moeten dat volk vertegenwoordigen. Dan moeten wij ook te luisteren leggen wat er bij dat volk leeft. Maar overigens even aanvullend op wat de heer Helder zegt. Corona is daar echt een heel goed voorbeeld van om juist die unusual suspects ook te betrekken. Als wij digitale inspraakavonden organiseren, was de opkomst groter dan dat we in een wijkcentrum gaan zitten, in een gemeenschapshuis gaan zitten. Dus dat is ook echt wel een zegen. Hè? En ik denk ook dat we daar een goede middenweg in moeten zoeken van hoe kunnen we nu de usual suspects, die je toch altijd wel hoort, maar ook die stille middengroep, die unusual suspects bij betrekken. En dan zouden we gewoon inderdaad kunnen gaan denken aan zo'n hybride vorm waarin we ook een digitale inspreeksessie organiseren. Je merkt dat dan de drempel toch wel wat lager is. Ja. Heeft er een beetje vertrouwen in, meneer Elkader? Nou, ik hoor hier wel wat ideeën en wat... het is en. Het is niet, we doen dit en dat niet. Dat hoor ik ook bij de heer Heldens. Die zegt in wat mindere mate misschien, maar er is wel een opening. En vorige keer was de VVD volgens mij toch niet zo voor een burgerpanel. Nou, nu hoor ik toch wat opener... Dus ik denk dat we hierdoor wel wat toenadering... Want we willen allemaal dat die inwoner en de lokale politiek wat dichter bij elkaar komen. Maar was die maar anders op de lijst, geloof ik? Of was u het? Maar goed, een vertegenwoordiger van de VVD... Als de heer Elkader zegt dat ik daar niet voor was, dan heeft hij denk ik niet goed geluisterd. Want ik heb daar toen de hand al uitgestoken. Dat een goed idee, daar valt met ons altijd over te praten. Dus als u dadelijk de heilige graal heeft daar, dan denken wij heel graag met u mee. En in de tussentijd brengt mijn fractie gewoon werkbezoeken. We hebben de afgelopen 4 jaar 250 werkbezoeken gebracht in deze gemeente. Ja. En dat is ons werk. Ja, de afgelopen 2 jaar. Ook afgelopen 4 jaar, pardon. Afgelopen 4 jaar, maar ook in coronatijd? Dat is dan in tegen de regels in, binnen de regels. Ik heb echt mensen af moeten remmen in mijn fractie van... jongens, maximale groepsgrootte, let erop. En ga alleen of ga met z'n tweeën. Ik zie wat mensen lachen. Ik moest mijn fractie af en toe afremmen.
Ja. Zo graag gaan ze de samenleving in. Mensen werden er gek van dat ze weer een VVD op bezoek kregen. Nou, ik denk, Die geluiden heb ik ook gehoord. Ja, dat hebt u ook gehoord. Ja, nou, ziet u, wij doen ons werk. Ja. Zijn jullie allemaal zo actief? Kijk, allemaal elkaar, dat gaat dat natuurlijk beloven nu, voor de komende 4 jaar. We zijn al op werkbezoek geweest in de afgelopen periode. Dus Kijk, dat bedoel ik. Ja, dat doen wij natuurlijk ook. Ja, en heel actief. Ja, wat is actief binnen de mogelijkheden die je hebt? Want zoveel vrije tijd heb je niet over, maar we doen het wel. Ja. Ik denk dat we allemaal hier staan. Hè. We zijn allemaal raadsleden. Iedereen is daar betrokken bij. Iedereen die zijn raadslidmaatschap op een goede manier invult, die doet het ook op die manier. Inderdaad, een goede volksvertegenwoordiger laat zich zien. Die pikt die signalen op vanuit de samenleving. En ook daar heb je de usual suspects. Ja, ik wil toch een onderscheid maken voor de kiezer. Ik wil toch een beetje de kiezer helpen dat ze morgen op een partij stemmen, dat ze weten waar ze van staan op dit gebied. Wat is wat betreft u een speerpunt op dit gebied, op die betrokkenheid? Wat moet er absoluut morgen, als u in het college zit of de grootste partij bent, absoluut veranderen in Pelemaas? Nou, daar zou ik in ieder geval veranderen. Ik zou in ieder geval eens willen nadenken over zo'n forum van geloten burgers, om over de grote problemen, niet over de stoeptegel, maar over de grote problemen samen eens gaan nadenken. Ja, stoeptegels liggen heel gevoelig, zelfs bij jeugd. Hè? Stoeptegels liggen gevoelig. Ja. Wat moet er volgens u veranderen, meneer Jansen? Nou ja, als u naar mijn pitch heeft geluisterd, heb ik daarin 2 woorden in ieder geval gezegd. Dromen en durven. Ja. Als mensen een droom hebben, hou hem niet voor je, maar laat hem ook gewoon horen. Dat kan bij ons als politiek, maar dat kan ook gewoon op het Viel dat net gemeentehuis. buiten die minuut of was dat nog in die minuut? Nee, dat was gelijk in het begin. Dan heeft u niet goed geluisterd, meneer Meijer. Ja. Dat was gelijk aan het begin. Ik had er overigens ook nog wel mee willen eindigen. Ja. Maar oké, daar was de minuut net te kort voor. En vervolgens ook, laat je vooral niet tegenhouden. Toon nog eens een beetje lef. Laat je vooral niet weer wegsturen als je ergens een eerste keer nee hebt gekregen. Als je die droom hebt, hou die vast en ga er ook vol voor. Ja, Dat geldt natuurlijk ook voor raadsleden. Toon eens een beetje lef. Want je verschuilen achter burgers, dat gebeurt ook heel vaak. Hè? Dat mensen geen beslissing durven nemen uit angst voor die achterban. En dat hoor je natuurlijk ook niet te doen als raadslid. Hè? Je hoort afgewogen je eigen oordeel zonder last of ruggespraak te nemen. Die eet hebben we afgelegd. Ja, je moet je ook niet altijd populair van maken, meneer Wanten. Hè? Precies. Je bent hier om besluiten te nemen. En dat je daar soms mensen geen plezier mee doet, ja, dat is zo. Dat ervaar je elke dag als bestuurder, moet ik je zeggen. Ja? Ja, heeft u er veel ervaring mee? Nou ja, zeker op het ruimtelijke ordeningsgebied is het altijd belangen naast elkaar. En de vrijheid van de een beperkt de vrijheid van de andere. Dus als het in elkaars vaarwater zit, dan is er iemand nodig die de knoop doorhakt. En dan moet je wel lef voor hebben om inderdaad die knoop door te hakken. Ja. En daarachter te blijven staan. Ja. Want het is heel makkelijk om voor de makkelijkste weg te kiezen of juist het besluit uit te stellen. Ja, er is 1 iemand die van een afstandje naar de gemeente Pelemaas kan kijken. Want hij is afkomstig uit Vlaardingen, hè? En die kan precies weten van, nou ja, zijn wij nou daadwerkelijk het lichtende voorbeeld voor de rest van Nederland? Hoe kijkt u daarnaar? Ja, op heel veel vlakken is Pelemaas inderdaad voorloper aan het pionieren. Maar door al die goedheid moeten we ook niet vergeten dat het niet altijd goed gaat. En dat het beter kan. Dus dat we moeten altijd kritisch blijven. Maar wel naar voren toe. Geloten burgers, sorry? Daar geloof ik in, zeker ook op grote opgaven. Ik laat me graag verrassen door gewoon de creativiteit van de inwoners. Want daar liggen de ideeën. Wij allen zijn ook inwoners van Pelemaas. De creatieve ideeën in huis, net als je de deur dicht achter je de deur dicht doet. Je stapt de samenleving in. Nou, maar wat wij ook vooral willen is dat mensen ook zaken kunnen agenderen op de raadsagenda. Moeten we met elkaar spelregels voor bedenken. Dat gebeurt al in veel gemeenten in Nederland. Dus daar hoeven we niet het wiel opnieuw uit te vinden. Maar dat is wat ons betreft ook een goed middel. Ja, een goed middel. Überhaupt om na te denken over de grote thema's. Ik hoor dat elkaar zeggen en mevrouw Primowitz zeggen. Het nadenken over die grote thema's. Daar zou zo'n groep van mensen die daarover na wil denken wel een idee voor kunnen zijn. Kijk, we hebben de kaderstellingen gehad waarbij experts aan het woord kwamen. Laten we nu ook eens de gewone man aan het woord. En kijken wat voor ideeën daar leven. Is daar volgens mij prima voor. Ja, ik hoor toenadering. Ja, zeker. En ik hoor muziek ook. Ja. Want dat zijn de kaders waarbinnen dit debat werkt. En dat betekent dat we er bijna doorheen zijn. En nu helemaal. Dit was het debat, het 3e debat.
Nog eventjes kunt u stemmen. Vandaag ongeveer nog 10 minuten. Goed, Sturmen is ondertussen van Kessel naar Baarlo gegaan... en staat bij het stemlokaal bij Shiwa. In Baarlo, stemlocatie Shiwa, waar ook gestemd kan worden. Gisteren al op maandag, vandaag nog op deze dinsdag... en morgen natuurlijk ook weer als het de stemdag zelf is, woensdag. Iemand die net hier vanavond gestemd heeft, Daan Bongers. Welkom, goedenavond. Goedenavond allemaal. Komen stemmen, dat is natuurlijk heel belangrijk. Hè? In de gemeente Pielermaas willen ze ook een hoge opkomst. Is het belangrijk voor jou om op de gemeenteraadsverkiezingen te kunnen stemmen? Ja, als je niet gaat stemmen, is een stem verloren, zeggen ze altijd. Hè? Dus dat is wel belangrijk. En het is belangrijk voor het dorp, voor onszelf allemaal. Voor wat je stemt natuurlijk. Ja, ook belangrijk dan dat er kandidaten uit Baarlo zijn... die in de verschillende partijen de gemeente proberen te vertegenwoordigen? Ik moet zeggen dat als je zo door het dorp heen fietst... en overal de posters ziet hangen en de banners... moet ik zeggen dat het best goed doet dat wij zoveel mensen hebben eigenlijk voor op te stemmen. Want het beeld is natuurlijk wel altijd de mensen uit het eigen dorp... kijken natuurlijk ook goed wat er belangrijk is in het eigen dorp. Heb je dat gevoel ook? Dat de mensen die in de raad zitten bijvoorbeeld vanuit Baarlo... ook dingen doen die voor Baarlo belangrijk zijn? Bij ons wel. Wij hebben een goede vriendin die zit in de raad. En je hoort het wel van haar uit dat het belangrijk is. Ja. Ooit zelf gedacht misschien politiek actief te worden? Nee, dat niet. Alleen mee steunen met ideeën voor de gemeente. Hè. Alleen dat lukt niet altijd even goed, maar ja... Nu hier op deze dinsdagavond, beurs voor de avond gekozen. Ik bedoel, de meeste mensen moeten natuurlijk ook werken overdag. Komt het goed uit dat 's avonds de stembureaus ook in die zin open zijn? Heel ideaal, want overdag ga je werken en morgen ben ik ook weer werken. Dus ideaal. Ik had nog net een gaatje vrij, dus ideaal. Super, dankjewel. Hele fijne avond natuurlijk nog. En laten we hopen dat het wordt waar je op gekozen hebt natuurlijk. Dat hoop ik ook zeker, ja. En nu natuurlijk weer terug naar het slotdebat bij DOC 6... waar we nog kunnen gaan luisteren naar hetgene wat daar verteld wordt. Dankjewel, Ruud. Wij gaan naar de volgende pitch van Teun Helders, de lijsttrekker van de VVD. Dankjewel. VVD'ers zijn optimisten. En optimisten kijken met vertrouwen naar de toekomst. We kunnen benoemen dat het nu eigenlijk al heel goed gaat in Pielermaas. Maar als ik wakker word in 2026, dan zie ik om mij heen... hijskranen. Hijskranen om te bouwen voor woningen, voor ouderen zoals Hans. Voor jongeren zoals Noah. Als ik om mij heen kijk, dan zie ik meer groen in de kernen. Dan zie ik niet alleen een kinderraad, maar ook een jeugdraad. Dan zie ik dat de gemeente fors geïnvesteerd heeft in nieuwe schoolgebouwen... en ook in veiligere en betere wegen. En dat met de laagste OZB van Limburg. Dat kan... als u goede bestuurders kiest die zuinig met uw geld omgaan zonder flauwekul. Wat de VVD betreft blijft Pielermaas goed, wordt het beter, stem verstandig, stem VVD. Tijd voor debat 4 van vanavond. Het gaat over arbeidsmigranten. Welkom, Christina Wisniewska. Goedenavond. Leuk dat je hier bent. Je woont al 14 jaar in Nederland. Ja, dat klopt. Ben je voor de liefde hier naartoe gekomen of wat was de reden? De liefde kwam later. Oké, liefde kwam. Waarom ben je hier naartoe gekomen naar Nederland? Ik wilde iets nieuws doen in mijn leven. Ja. En specifiek ook Nederland gekozen? Dat was een toeval, moet ik eerlijk zeggen. Ja. Maar ik had er nooit spijt van. Nee, je bent in een geweldige gemeente terechtgekomen. Ja. Wat heb jij... Dat was de enige aarzeling. Ik vraag het nog een keer. Je bent in een geweldige gemeente terechtgekomen. Absoluut, zonder twijfels. Precies. Wat heb jij voor je integratie? Hè? Want daar gaan we het zo meteen ook over hebben. Wat heb jij meegemaakt? Hoe was jouw integratie hier in Nederland? Ja, dat was misschien niet zo super moeilijk. Maar makkelijk ook niet, zou ik zeggen. Ik moest heel veel dingen zelf uitzoeken. Ik moest mijn eigen keuzes maken. Ik moest zelf heel veel geld en tijd investeren om mee te kunnen integreren hier. En ik was niet altijd even welkom overal, zeg maar. Of ja, misschien niet zo erg, maar ik voelde mij heel lang
vreemd. Ja. En waar merkte je dat aan? Ja, bijvoorbeeld, je bevindt je in de groep van Nederlandse mensen en jij bent enige buitenlandse, zeg maar. Je wil wat kennis maken. Je zegt hallo, jullie zijn hier, wat gaan jullie doen? En dan zie ik een beetje rare gezichten en dan draait zich iemand om in zijn rug, bijvoorbeeld, richting mij. Ja. Nou, iemand anders begon een gesprek te voeren met mij. Oh, wat leuk dat jij hier bent. Waarom ben je hier? Oh, wat leuk. En is het moeilijk? En vragen stellen. En dan kwam het goed. Ja, je moet er zelf iets voor doen. Ja. Of af en toe had ik ook situaties dat ik iets wilde regelen voor mijzelf of voor mijn bedrijf. En ja, ik heb een Poolse achternaam. Ja. En ik had het idee, dat gaat niet makkelijk worden. En ik vergiste mij niet daarin. Dat ging niet makkelijk totdat ik belde. Toen ik belde en ik begon goede vragen te stellen, blijkt dat het alles, dat het misschien een vergissing was, dat wij nog een keer dat kunnen gaan regelen. En toen kwam het goed. Ja. Maar niet zomaar. Dus dat kostte mij, zou ik zeggen, wat extra moeite. Ja. En nu geef jij nieuwe Poolse inwoners hier Nederlandse les. Ja, en daar hou ik van. Ja. Ik vind het een geweldige taal, trouwens. Nederlands? Ja, Nederlands vind ik echt het is ook een moeilijke taal, zeggen velen. Zeggen ze. Ja, maar dat is niet zo? Nee. Oké. Is dat ook weer uit de lucht? Nou... ik ben heel benieuwd hoe het debat gaat volgen. We gaan het zien hier. Dit is de stelling waarover gedebatteerd gaat worden. Pellemaas kan niet meer zonder arbeidsmigranten. Ze zijn van grote waarde voor de economie. Niet alleen in de land- en tuinbouw. In elke sector zijn ze actief. Ze doen een beroep op de woonvoorzieningen en worden gevraagd steeds meer onderdeel uit te maken van de gemeenschappen. Wat betekent dat voor de samenleving? Moeten ze actief door verenigingen worden geworven? Moeten scholen daarop hun lesaanbod aanpassen? Of moeten de internationale werknemers juist zelf het initiatief nemen? De stelling: dorpen zijn aan zet om arbeidsmigranten hun plek in de samenleving te laten vinden. Ja, en de zandloper gaat om. Meneer Wanten, dorpen zijn aan zet als het gaat om arbeidsmigranten. Vind ik wel een lastige. Het is natuurlijk geen verplichting voor een dorp om dat te doen. Maar er zijn al heel veel initiatieven die genomen worden door de gemeenschappen zelf, door de dorpen zelf. Bijvoorbeeld verenigingen die zelf op zoek zijn naar leden en gaan werven bij arbeidsmigranten bijvoorbeeld. Zegt u, er wordt genoeg gedaan eigenlijk? Arbeidsmigranten moeten zelf initiatief nemen? Ik weet niet of je... Kijk, het is een mix van natuurlijk. Hè. Hetgeen wat arbeidsmigranten zelf willen. En het zijn natuurlijk ook verschillende soorten Weet u wat ze willen? Nou, er zijn verschillende soorten arbeidsmigranten. De ene helft die komt hier alleen maar om voor een korte termijn om zoveel mogelijk geld te verdienen. Dat is prima en goed recht. Anderen zijn er om hier echt een bestaan op te bouwen. En dat zijn hele verschillende behoeftes die mensen hebben. Ja. Daar zou je dan ook al anders mee om moeten. Zegt u dan voor de een moet wel het dorp aan zet? Of moeten wel de gemeenschappen aan zet en voor de andere niet? Nee, de dorpen moeten aan zet. Dat vind ik sowieso een beetje een rare. Ja, kijk, de gemeenschappen zijn zelf aan zet om te kijken van hoe kunnen we die mensen een plekje geven in ons, in het dorp, in de gemeenschap, in de vereniging. Ja, moet de gemeente daar een rol spelen, meneer Jansen? Nee, ik denk niet dat de gemeente daar een actieve rol in moet spelen. Overigens hebben wij vanuit de gemeente wel een actieve contactpersoon die ook de contact onderhoudt met name de grote Poolse huisvesters. Dus er ligt ook wel een lijntje met de gemeente. Maar we zien ook hele goede voorbeelden juist vanuit die kernen. Kijk maar naar VV Grashoek. Die hebben gewoon een Pools elftal. Kijk maar naar de bibliotheek in Maassbree. Ja. Die trekken echt. Is dat een voorbeeld van integratie een eigen Pools elftal hebben? De mensen zoeken het wel zelf op. Dus als zij zich samenpakken om een elftal te vormen, dan pakken zij dat op als een vorm van integratie. En dat kan ik alleen maar toejuichen. Ja. Meneer Alcada, de dorpen zijn aan zet als het om arbeidsmigratie. U bent ook een beetje migrant, hè? Ik kom uit het westen, inderdaad, uit de Randstad. Ja. De dorpen zijn aan zet. Ik vind het een lastige stelling, moet ik erbij zeggen. Ik weet niet of meteen de dorpen aan zet zijn, of de dorpen moeten gaan werven en voor verenigingsleven. En ik denk dat er ook een taak ligt bij de gemeente.
op het centrale punt. Ik denk dat arbeidsmigranten bijvoorbeeld zouden moeten kunnen deelnemen aan inburgeringstrajecten, daar waar behoefte is. Als het om bepaalde... Ja, dat ook de gemeente faciliteiten daarin kan voorzien. En de dorpen... Ja, mensen leven in de dorpen, in de kernen. En dat daar lijntjes gelegd worden. Het moeten, weet ik niet. Ik ben niet voor, ik ben niet tegen, moet ik erbij zeggen. Het is denk ik daar waar de behoefte is. Daar waar de behoefte is. En ik denk dat de behoefte al snel bij de buren ligt. Ja. Je leeft in een wijk, je leeft in een buurt. Je leeft met buren. Ik denk dat het daar begint zelfs. En dat als dorpen daar een rol in kunnen spelen, ja, waarom niet? Ja, ik heb het donkerbruin vermoeden dat moeten ook niet bij de VVD hoort. Hè. Afdwingen hoort er ook niet bij. Nou ja, wij moeten het doen, samenleving. En hoe moeten we het doen? Nou, afgelopen carnaval kwam ik best veel arbeidsmigranten tegen. Ik kwam Poolse mensen tegen. Was u dronken verkleed? of niet? Nee, ik was niet dronken. Ik was eitjes aan het bakken voor hongerige carnavalsveerders. En dan raak je in gesprek, want dat is mijn werk. En toen kwam ik 4 Poolse mensen tegen. En ik zeg, leuk dat jullie hier zijn. Nou, zeggen ze, ja, wij wonen hier. En mijn broer is de chef hier in het restaurant. Oh, wat leuk. En ik ben hier ook komen wonen. Ik heb een vaste baan. Hartstikke leuk, hartstikke welkom. En gewoon een praatje maken met die mensen. Ze af en toe een keer helpen. Dat is aan de mensen zelf. En ook dat moet je niet bij een dorpsoverleg over de schutting gooien. Dat moeten wij allemaal doen. En ik vind als arbeidsmigranten hier zich permanent willen vestigen, hier een bestaan op willen bouwen, zijn ze van harte welkom. Ja. Moeten ze ook in de kern gaan wonen en dan moeten wij ze helpen. Is het zo dat wij dat dan ook automatisch doen? Want we zijn natuurlijk een geweldige gemeente, hè? Wel zelfsturing. Ik bedoel, je wordt er trots van als Julianer wordt hier. Maar doen we dit ook bij arbeidsmigranten? Ja, maken we daar ook daadwerkelijk contact mee? Als mijn buren arbeidsmigranten zijn, dan ga ik daar op koffie. En ik hoop dat iedereen dat doet. Mevrouw Pimmermees. Ja, maar ze zitten er niet in de dorp, althans heel weinig. Omdat we ze heel ver wegstappen in hele grote parken. En waarom doen we dat? Wat zeg je? Waarom doen we dat? Omdat we heel bang zijn voor de kiezer en dan bang zijn om draagvlak te verliezen. Daarom doen we dat. We stappen ze zo ver mogelijk weg in hele grote agglomeraties. En we zien ze en horen ze niet alleen bij de Jumbo af en toe. Ik zag hier nu ook een busje van de Bozo staan. Die gaan dan met z'n allen naar de Lidl. En dan gaan ze weer in een busje terug. 0 contact met mensen. En ja, zo gaan mensen natuurlijk niet integreren. Nee, kader. Dan moeten ze niet wegstoppen ergens. Ze moeten wel zichtbaar zijn. In de kern inderdaad. Hoe gaan we dat doen? 4.500 mensen. Er is geen plaats waar. Nou ja, net als ze zijn inwoners van Pielermaas. Dus net als alle andere inwoners van huizen. Nou goed, dan moeten we daar goed over nadenken. Wat we zeggen is, ze zijn een hele grote verrijking voor onze lokale samenleving. En een hele grote verrijking voor onze lokale economie. Als we dat vinden, dan zullen we daar ook vooruit moeten kijken. Vinden wij. En daar mogelijkheden voor moeten vrijmaken. Kwalitatieve huisvesting, menswaardig bestaan. En een menswaardig bestaan bestaat ook uit gewoon midden in de kernen. Ja. En ergens achteraf, dat ze alleen maar met de auto naar een supermarkt kunnen. Dat is ook niet echt menswaardig. Dus, Helders. Daar zit een heel belangrijk onderscheid. Het merendeel van de arbeidsmigranten hier is seizoenswerker. Die komt 4 tot 6 maanden in het aspergeseizoen of in de logistiek in de winter. En zou u het leuk vinden als u iedere 3 maanden nieuwe buren hebt in een woonwijk? Dat is niet goed voor de sociale cohesie in de wijk. Ik zeg, als de mensen hier permanent willen blijven, dan zijn ze super welkom. Dan gaan we de mensen in de kernen huisvesten. En anders, bij seizoenswerk is er helemaal niks mis mee om in fatsoenlijke accommodaties, waar wij de scherpste regels van Noord-Limburg voor hebben, die mensen keurig netjes bij de huisvester of bij de werkgever op te vangen. En daar hebben wij het meest vooruitstrevende beleid in van Limburg. Het probleem is dat heel veel van die mensen zeggen dat ze seizoensarbeider zijn, maar in de praktijk wel een seizoen bij 1 werkgever, maar een volgend seizoen bij de volgende en bij de volgende. En dat ze gewoon op dat park blijven wonen. Heel veel van die... Maximaal 18 maanden. Precies, ja. Ja, nou ja, de handhaving, daar kunnen we het nog eens over hebben of dat gaat werken. Maar heel veel van die arbeidsmigranten die schrijven wij in als inwoners. Want dat scheelt voor ons weer. Hè. Hoe meer inwoners en hoe meer profijt we daarvan hebben, ook met het Rijk. En vervolgens laten we ze gewoon zitten.
We doen daar helemaal niks mee. Er zijn parken die zijn groter dan bijvoorbeeld het hele dorp Kessel-Eik. Maar dan zonder een kerk en zonder een winkeltje en zonder een schooltje en zonder wat dan ook. Die zitten dus volkomen afgesloten. En daar maak ik wel bezwaar tegen. Wij zijn die vergund onder wethouder Raf Jansen. Nee, er zijn er 2 vergund onder Raf Jansen. En dat was een uitruil met 3 maanden. Dat weet jij net zo goed als ik. 3 maanden en dan ga je naar de Midstee. En die Midstee, daar zou een fonds zijn waar mensen dus huisvesters hun winst... Die gingen in de Midstee. We hebben daar in Baarlo enorme problemen voor gehad. Enorme problemen mee gehad. Omdat mensen moord en brand schreeuwden dat in hun rijke wijk daar een middenhuur, voor een jaar of 2, 3... En dat hebben we toch gedaan. En dat hebben we uiteindelijk toch gedaan. Ja, ik heb u dat toen niet gezien en uw partij ook niet, maar we hebben het gedaan. Dan hebt u niet gekeken, dan zat ik achter u, want ik ben daar wel degelijk geweest. Ik heb het niet gezien. Maar weet u nog als de dag van gisteren? Nou, prima geheugen dan. Hebt u niet opgelet? Waarschijnlijk niet. Maar waar het om gaat is dat die mensen dus op die manier niet gaan integreren. Nee. Ik zal niet zeggen dat die Midstee nou een heel gelukkige vorm was. Dat was het niet. Maar dit isoleert hele grote groepen, de grootte van Koningslust, de grootte van Kessel-Eik, die helemaal niet met ons meedoen. Alleen die mensen die uiteindelijk wel in het dorp komen en een huis kunnen bemachtigen, wat al moeilijk is, die gaan dan kinderen krijgen en naar de voetbalclub. Isoleren mensen, meneer Wanten? Ja, nee, ik denk het helemaal niet. Die grootschalige opvang zoals die er is, volgens mij voldoet die prima, net zoals de heer Heldens zegt, voor kortdurend verblijf. Maar het is daar kiezen die mensen ook zelf voor. Wat is kortdurend voor u? Ja, tot 10 maanden zou dat kunnen. En alles wat korter is, kan daarin. En mensen kiezen daar zelf voor om inkomen te genereren, wat ze weer mee terugnemen naar hun eigen land. Om daar het probleem is? Een bestaan op te bouwen. De werkgever is ook de huisvester. Dus die heeft daar belang bij om daar de mensen zo lang mogelijk een ogenblikje, want u weet donders goed, u kan precies wachten tot de bijzin. Ja. En dan vakkundig interrumperen. Maar even nog, dat is precies, dat merk ik ook. Maar meneer Wanten. Ja, nou, uiteindelijk degenen die hier willen blijven, die moeten we inderdaad fatsoenlijke huisvesting kunnen aanbieden. Dus dat betekent dat we weer moeten zorgen voor goedkope, betaalbare huisvesting hier. En dat daar bijvoorbeeld de woningbouwcoöperatie daar prima goed hier voor is om daarvoor te zorgen. Dat zien we ook in de praktijk. Er zijn genoeg Poolse medewerkers, Poolse mensen die in de sociale huur een huurwoning hebben kunnen krijgen. En dat werkt prima. Die mensen doen hun kinderen daar naar school. En dat is prima ook voor het dorp. Daar gaat de kremp. Wat vindt de lokaal Pelemaas, meneer Jansen? Hoe luistert hier naar? Nee, ik kan me helemaal vinden in de woorden van de heer Wanten hier. De mensen die hier kortdurend willen verblijven, die zitten helemaal niet te wachten om te integreren in deze gemeente. En inderdaad, de mensen die... Hoe weet u dat? Hoe weet u dat? Dat hebben wij gehoord van in ieder geval ook die contactfunctionaris die zich actief bezighoudt met die arbeidsmigranten. Die mensen die komen hier voor één doel, dat is geld verdienen om in het land van herkomst een goed bestaan te kunnen hebben. Ja. En die komen hier of 3 of 6 of 18 maanden, vaak 18 maanden... maar dan gaan ze tussendoor nog een paar keer naar huis toe. Misschien een ethische vraag, meneer Jansen. Hoe vindt u dat als u dit vertelt, dat er dan mensen komen om dan 12 maanden... of hoe lang dan ook, komt werken en dat wij er zo van profiteren... en dat we eigenlijk dan een huisvesting aan de zijkant van de gemeente hebben, niet in de kernen. Hoe vindt u dat? Of ben ik nu de moraalridder aan het spelen? Ik zie meneer Helders al boos. Nee, die huisvesting is prima in orde. Die voldoet echt aan hoge eisen. Hoor. We hebben daar de SNF-normen, die liggen daarop. Daar zit een x-aantal vierkante meters die je verplicht bent om te hebben. Ik denk dat menig arbeidsmigrant meer woonruimte heeft in zo'n unit, wat mevrouw Primowees dan een kampement noemt, ergens ver buiten de kernen, dan dat je bijvoorbeeld op een gemiddelde studio hier in het centrum zou hebben. Nou, daar zitten mensen met 4 tot 6 man in zo'n chalet. En je mag niet kiezen met wie je woont. Dat mag ik in mijn studiootje nog altijd wel. Kiezen met wie ik wil wonen. De ene heeft nachtdienst, de andere heeft overdagdienst. Ze storen elkaar allemaal. Je moet dus weten hoe vervelend dat is. En dat tijdelijke, daar doe ik toch iets aan af. Want die werkgever, die hele grote werkgever... waar er bijvoorbeeld naast de McDonald's dat kamp van is... die heeft een heel groot uitzendbureau. Heel groot. Je noemt het ook een kamp, hè? Ja, het is een kampement, het is een camping, wat is het? Een verzameling tijdelijke onderkomens. Ja, u herkent het daar helemaal niet in, hè, meneer Wanten? Sorry?
U herkent zich hier helemaal niet. Ja, maar ik was nog niet klaar. Die uitzendbureau die heeft werk over Gaan wij nu met elkaar in debat? gaan wij. En die heeft er baat bij dat die mensen dus steeds van werk naar werk geleid worden. Die mensen blijven geen 18 maanden. Die gaan dan even naar huis, schrijven ze uit, komen dan weer terug en zitten weer 18 maanden. Ja, maar het is ook niet in het belang van de werkgever dat hij zo met zijn mensen omgaan. Want dan gaan de mensen ook daar lopen. Dus een goed werkgever die zorgt ook voor goede huisvesting. Die huisvesting is een verdienmodel. Dat is het voor Work and Stay, dat is het voor Otto, dat is het ook voor de boeren. Nou, Ja, het is een verdienmodel, meneer Alkader. Mogen we er wat aan verdienen? Dat wat er gezegd wordt aan hoe goed het gaat... dat is in ieder geval een papieren werkelijkheid. We hebben het op papier heel goed geregeld. Wat de praktijk is, dat vraag ik me af. Ik ken de praktijk niet goed genoeg. Ik hoor hier en daar wel wat geluiden en ik zou daar wel wat meer van willen gaan weten. Goed werkgeverschap, nou, dat zouden we als gemeente misschien wat daarin kunnen faciliteren. Wat heeft een werkgever nodig tot het komen van goed werkgeverschap in deze markt? Daar staan we voor open om dat eens te horen. Wat hebben ze nodig? Waar kunnen we als gemeente bij helpen om dat goed werkgeverschap echt optimaal te laten functioneren? Ten behoeve van de werkgever en ten behoeve van die werknemer. En dan gaat het ook om die huisvesting, kwalitatieve huisvesting. En alles wat er omheen zit. Mensen moeten mens zijn hier in Peel-en-Maas. En daar staan we voor. Want één ding is zeker, meneer Helder, we kunnen niet zonder de arbeidsmigranten. Nee, absoluut niet. Wat gebeurt er dan? Nou, er zijn hier 4.500 arbeidsmigranten... omdat wij het werk niet afkrijgen. Als u een pakketje bestelt op bol.com of wat voor website dan ook... in de distributiecentra, op de vrachtwagens... werken heel veel Poolse mensen omdat wij het werk niet afkrijgen. Hier, deze gemeente is een gemeente waar de economie voor een groot deel draait op de agrarische sector. Daar komen de mensen helpen zodat wij voedsel hebben. En het siert de heer Elkader, en dat wil ik toch wel zeggen, dat hij zegt van... ik begrijp de situatie nog niet helemaal, ik wil me daarin gaan verdiepen, hij is complex. En dat u dat hier toegeeft, dat siert u, dat compliment wil ik u maken... Want het is een enorme uitdaging waar wij als gemeente voor staan... waar wij als gemeenteraad mee geworsteld hebben. En die mensen zijn er al, hè? Daar moeten wij oplossingen voor vinden. En iedere keer doen we dat een stukje beter. In tegenstelling tot uw achterban achter u... die zich zitten ergeren aan mij en dat ook duidelijk laat blijken. Compliment is voor u. Kijk, nou, dat is toch een mooie opening, hè? U bent al van harte welkom. Dat is de liberale kant, waarschijnlijk in de D66... en komt ook in de VVD terug. We zijn nog niet helemaal aan het einde. Mag ik dan nog even wat zeggen, als we het toch nog een beetje hebben? Ja, natuurlijk. Ja, laat u zich tegenhouden, vraag ik maar. Niet echt. Weet u, het is al zo raar dat arbeidsmigranten... verblijfsbelasting van €1,50 moeten betalen. €1,20. €1,20 wordt €1,50. En de mensen die op de camping aan de overkant zitten... bij Breebronnen, die betalen €1. Dus eigenlijk zou je kunnen zeggen... het is voor de gemeente ook een soort verdienmodelletje. Waarom doen we dat? Nee, echt niet. We hebben fors geïnvesteerd de afgelopen jaren... in beter beleid voor integratie en begeleiding van arbeidsmigranten. Dat overstijgt de inkomsten flink. Wij zorgen goed voor die mensen en dat weten we. Het is op, zie ik. Het is op. Ja, dankjewel. Dit was het... Geen sprookjes vertellen. We gaan geen sprookjes vertellen. We gaan luisteren naar de muziek. Ja, Christina. Wat vond je ervan? Alles draait om werk, geld en woningen. Ja, maar volgens mij, dat is niet alles. En dat is niet wat het meest interessant voor mensen die zich willen integreren hier is. Ze klagen niet over de woningen. Ja, soms wel natuurlijk, maar in het algemeen niet. Mensen die voor 3 maanden hier naartoe komen, die vinden dat prima. Wat willen ze dan? Niks. Ze willen gewoon werk hebben en wonen. Maar wat de anderen willen... Ze hebben informatie nodig. Ze willen weten, hoe kunnen we hier beter functioneren?
Hier werd gezegd, er zijn verenigingen, er zijn ontzettend veel verenigingen. Ik wist er tot gisteren bijna niks van. Ja, er zijn mensen die, hier wordt het gezegd, verenigingen, bijvoorbeeld voetbalverenigingen, die zoeken mensen op, die zoeken die arbeidsmigranten. Maar hoe kunnen de arbeidsmigranten de verenigingen vinden die zij zelf interessant vinden? Ze hebben die informatie niet. Dat is volgens mij een van de grootste behoeftes van de arbeidsmigranten van tegenwoordig, zou ik zeggen, om toegang tot informaties te hebben. Hoe kan ik mij hier veilig voelen? Wat zijn mijn rechten? Wat zijn mijn plichten? Wat moet ik doen om ingeburgerd te kunnen zijn, zeg maar? Informatie. Dat is wat zij nodig hebben. De taak hier voor de komende jaren van de nieuwe gemeenteraad staat op het lijstje. Dank dat je hier was, Christiane Wisniewska. En het is tijd voor het laatste moment voor de pitch. En daar staat Omar El Kader van D66. 2026. Ik fiets met mijn dochter en zoon lekker ochtendfris door een veilige molenstraat naar een rijke schooldag. Vol vaklessen, natuur, sport, kunst en cultuur. Ik wandel door Peel-en-Maas en zie mooie woningen. Van tiny huisjes, hofjes tot creatieve eigen creaties. Ik zie een speeltuin met een kind in een rolstoel. Lekker spelen op toestellen waar zij op kan. Want we laten iedereen vrij, maar niemand vallen. Daken vol zonnepanelen of groen begroeid. Maar ik durf ook verder te kijken. In 2030, 40 wil ik trots zijn. Ik zie een buitengebied. Mensen, wat hebben wij een prachtig buitengebied waar we goed voor hebben gezorgd. Geen hapsnaplapjesdeken, aan elkaar geregeld losse initiatieven. Nee, een echt pracht van een buitengebied waar wonen, recreatie, bestaande en nieuwe bedrijvigheid. En groen, heel veel groen. Een landschap waarvan wij en iedereen zegt wauw. Oppoetsen van oude parels. Ook dat hebben we in eigen hand. Die stip komt niet vanzelf dichterbij. Niet aanrollen, die moeten wij grijpen. Die stip is in handbereik. Die stip, daar moeten we nu aan werken. Ja, tot zover Omar El Kader. Het ging nog net binnen die minuut. Het aftellen is begonnen, want we zijn een beetje aan het einde gekomen van het slotdebat. En we gaan even terugblikken. Meneer Jansen, in het begin van dit slotdebat heb ik gevraagd de hoogste vorm van luisteren. Ja, dan leer je iets van de ander, hè? Ja, nu kunnen we het even uittesten of dat ook zo is. Nou ja, hier is een heleboel gezegd en ook denk ik nog niet gezegd. En dat vind ik altijd heel erg jammer. Dus de echte dieperliggende redenen, die hoor je vaak niet. Maar nou, ik ben blij inderdaad met de heer El Kader. Toch weer verfrissende ideeën die zij inbrengen. Ja, mevrouw Primowees, wij kennen elkaar al iets langer. Ja. Maar vindt u wel dat u het zelf wel gedaan heeft, trouwens? Wat zegt u? Vindt u zelf wel dat u het gedaan heeft? Ja, ik vind dat altijd zoiets om er zelf op terug te blikken. Ja, nou, ik ben wel tevreden. Ah. Ja. Maar u was nog aan het vertellen, geloof ik. U was tevreden met Omar El Kader. We zijn allemaal tevreden met u. Ik geef even iedereen een compliment. Ja. Kijk, mevrouw Primowees, ik prijs haar vanwege haar sociale karakter en haar standpunten erin. En nou, de heer Wanten en de heer Heldens, die hier aan weerszijden van mij staan. We zijn nog geen coalitie aan het vormen, hè, meneer Jansen? Nee, maar ik mag even goed ook wel even complimentjes uitdelen. Ja. Nee. Maar dat heeft u geleerd. Dat is mooi. Meneer Wanten, u heeft geluisterd naar muzikanten, hè? Oh, u mag even applaudisseren, hoor. Ja, u heeft geluisterd naar Rens, Tommy en Jacques. Die hebben hier schitterende muziek gemaakt. En we hebben u leren kennen als iemand die heel langzaam door een woonwijk kan lopen. En dan hele verstandige dingen kan zeggen. Maar, dat weten de muzikanten niet, dit is ook een muzikant. Want hij heeft ook wel eens een nummer uitgebracht. Maakt u zich geen zorgen, we laten het niet horen. Maar had u nu graag mee willen doen? Ja, natuurlijk, dat kriebelt altijd. Dus muzikanten, live muziek, dat kriebelt altijd om dan zelf ook iets te doen. Okay. Maar ik moet me echt inhouden, hè? Nu. Ja, het instrument staat er niet bij wat ik zou morgen is het verkiezingsavond, hè? Dat is ook een groot feest hier. Er wordt er waarschijnlijk ook live gespeeld. Dan helpen we daar even nog aan herinneren morgen. Dat is prima. Komen we er morgen op terug. Meneer Heldens, morgen wordt een spannende dag. Ja. Iedereen gaat er anders mee om. Ik zie u zitten, achter in een kamertje in Meijel. Lekker een computer in en uit elkaar halen. Hebt u goed gezien. Lekker tot rust komen. Ja. Verkiezingsdag is de dag dat wij rust hebben en de kiezer in actie moet komen.
Ja. Dus die dag die moet wat mij betreft altijd snel voorbij. De vorige keer had ik volgens mij een sollicitatiegesprek om afleiding te hebben. Ja. En deze keer staan er nog 42 laptops op mij te wachten... die ik nog allemaal na moet kijken en nog een rapportje van moet maken. En dat ga ik morgen lekker doen. En dan kom ik uitgerust aan op de uitslagavond. U krijgt vast en zeker ook automatisch een warm applaus. Dan de debutant. En die wordt alom geprezen, waarschijnlijk omdat hij nog niet in de raad zit. Dus nog geen verleden heeft. Dan is het ook heel makkelijk om heel veel complimenten uit te delen. Omar Alkara, D66, uit Vlaardingen komt u, hè? U heeft ervaring bij de gemeente Rotterdam, als ik me niet vergis. Misschien ook wel gemeenteraadsverkiezingen. Heeft u wel eens een debat gevoerd in zo'n mooi theater? Nog niet, nee. Dus dit is mijn debuut ook in zo'n theater. Ja, ik heb wel nog nooit iemand meegemaakt bij wie het oortje zo vaak afging. Ik heb het geturfd. Volgens mij kom ik op 33 keer tijdens de afgelopen 1,5 uur. Kijk. Mevrouw Primewes, u was er 4 jaar geleden ook bij, hè? Ja. Ja, tegen de achtergrond wat er nu allemaal in Oost-Europa gebeurt... Hè, moeten we toch debatteren. Morgen zijn er toch verkiezingen. Het is een open deur eigenlijk. Hè, maar het wordt des te belangrijker om te gaan stemmen. Hè. Absoluut. We hebben die vrijheid. Laten we gebruik maken van die vrijheid. En die vrijheid ook vieren. Ja. Als u vergeet eventueel even een applaus te geven... dan doen we dat nu even voor iedereen. Ja. Hartstikke bedankt voor deze debatten. Ik hoop dat het heel veel wijsheid heeft gegeven... zodat u morgen allemaal kunt gaan stemmen. En zodat u ook weet op wie u wilt gaan stemmen. En dan gaan we nog even kijken naar een stemoproep van... Ze zit volgens mij achter mij hier. Ja, van de burgemeester Wilma Edesen. Zoals u kunt zien wordt hierachter hard gewerkt om alles in gereedheid te brengen voor de gemeenteraadsverkiezingen die op 14, 15 en 16 maart plaats gaan vinden. U kunt al uw stem uitbrengen op maandag en dinsdag op 4 plekken in Peerlamaas. In Baarlo, in Kessel, in Panningen en in Meijel. En op 16 maart kunt u op andere 23 stembureaus terecht om gebruik te maken van uw democratisch recht. Wat van belang is deze dag, en u heeft al het een en ander in de brievenbus gekregen... u moet meenemen voor deze verkiezingen uw stempas, u moet meenemen uw paspoort... en u kunt al thuis even bestuderen op wie u uw stem uit wilt brengen. 5 partijen in Peerlamaas gaan meedoen met een heleboel kandidaten... die u ook terug kunt vinden op de lijst die u in de briefbus heeft gekregen... zodat u dat op uw gemak thuis na kunt kijken. Komt u in een stembureau, dan zult u geholpen worden door... meer dan 300 mensen die daar zich vrijwillig opgegeven hebben... om de stembureaus te bemensen. En u kunt dan uw stem uitbrengen op de kandidaat van uw keuze. Ik wil u alle oproepen om gebruik te maken van uw democratisch recht. Hoe belangrijk is het dat wij in Nederland vrije verkiezingen kunnen houden... en dat u zelf kunt bepalen op wie u uw stem uit wilt brengen. Ik zou zeggen, ga naar het stembureau, maak gebruik... en elke stem telt, ook die van u. Ja, dat was burgemeester Edesen. Ja, applaus. Dat was hem, het slotdebat hier in Doc 6 van vanavond. Morgen dus gaan de stembussen weer open om 7:30 tot 9 uur 's avonds. En daarna kunt u hier naar Doc 6 komen om de uitslagenavond mee te maken. Vanaf 8:30 zijn de deuren open en er is muziek van Cairo, van Arizona Chain... en natuurlijk de uitslagen, de reacties, de analyses... En Rob Wanten gaat misschien ook nog zingen. Dat ook nog. Wie weet, hij biedt het nu al aan. Morgen dus hier in Doc 6. En wilt u het live op PNM volgen? Dat kan op radio en televisie vanaf 8 uur 's avonds. Bedankt voor het kijken. U bedankt voor het komen. En heel graag tot morgen. Nog een fijne avond.